Goedenavond en welkom allemaal. Volgens mij is er genoeg plek, dus als jullie een plekje willen zoeken, dan kan dat. Men mag ook blijven staan, maar het is een vol avondprogramma, dus dan is het wel een sportieve aangelegenheid. En we zijn hier op een sportieve locatie, dus dat matcht wel. Welkom allemaal bij het grote lijsttrekkersdebat van de gemeente Westerkwartier. En voordat we gaan beginnen met het debat en het politieke gedeelte daarvan, zou ik heel graag het woord even willen geven aan de burgemeester, Art van der Tuuk. Want die wilde heel graag even een woordje aan jullie richten over de situatie in Oekraïne. En misschien het debat een beetje in de context plaatsen, Rikste. Is dat ook wat? Want dames en heren, goedenavond allemaal. Wij zeiden zo net toen we even rondliepen tegen elkaar, wat fijn dat we zo bij elkaar kunnen zitten. En dat gevoel, denk ik, vanavond wordt meteen weer overstemd. Moet ik het nog iets dichter bij de mond houden? Wordt het daar beter van voor u, de microfoon? Ja. Wordt meteen weer overstemd natuurlijk door de oorlog in de Oekraïne. Een oorlog in Europa en daarmee, denk ik, met elkaar het gevoel, een oorlog ook bij ons. Wie had zich dat voor kunnen stellen? Verbijsterd zijn we, denk ik, met elkaar, is het woord. Dat na alle verschrikkingen, alle dood en terreur die we in Europa in vele oorlogen hebben ervaren, die we met elkaar gedenken op 4 mei, waarin we die bevrijding elk jaar weer vieren op 5 mei, ineens weer in Europa terugzien. Dat kon op dit continent, hadden we denk ik met elkaar niet gedacht. Boos zijn we denk ik ook. Ik weet niet hoe u het vergaat, maar dat, ik zeg het nog steeds, een bevriend land en volk als Rusland, wat er nu ook gebeurt, een ander bevriend land en volk als de Oekraïne zomaar binnenvalt, maakt ons ontzettend boos. En bang, ik zeg het toch maar, zijn we volgens mij ook. Want alle redelijkheid lijkt te buiten, het ondenkbare lijkt denkbaar te worden en er wordt gedreigd door een dictator, noem ik het maar, op een manier die we niet meer gewend zijn in dit land en ons ontzettend bang ook maakt. En tegelijkertijd, ik zeg dit, we zijn volgens mij ook verenigd als nooit tevoren. Ik ervaar dat tenminste verenigd in de solidariteit voor Oekraïne en het Oekraïense volk. In het verzet, dat klinkt wat raar, maar ik merk dat echt in het verzet van niet alleen ons hier in het Westerkwartier, maar ik denk het gevoel wereldwijd, dit accepteren we niet met elkaar. En ik denk dat we de afgelopen dagen en weken ook al ervaren hebben dat we met elkaar de steun voelen onderling, maar de steun voornamelijk ook naar die Oekraïense bevolking. Of ze daar nu strijden of vluchteling zijn, daar kom ik zo nog op te spreken. Die steun voelen we denk ik met elkaar ook breed. Maar laat ik ook één ding zeggen. Ook de steun naar die Russen die het lef hebben om zich te verzetten tegen deze waanzinnige oorlog. Laten we die verbinding ook steeds houden met het Russische volk. Dat zeg ik ook tegen jullie. Wij hebben de afgelopen dagen in ook onze gemeente gezien dat er heel veel spontane initiatieven zijn om de vluchtelingen op te vangen. En ook tegelijkertijd een grote vraag is vanuit Europa, maar ook in dit land, om dit met elkaar gecoördineerd aan te pakken. En daar zijn we heel hard mee bezig gegaan. Vanaf het eerste moment, laat ik dat gezegd hebben, hebben we de volle steun daarin van alle fractievoorzitters en alle politieke partijen hier vanavond aanwezig. En dat is ontzettend belangrijk, dat je met elkaar als samenleving, ook wij als bestuur, als we bezig gaan met de inzet van ambtenaren, maar ook geld, laat dat gezegd zijn. We gaan dit voelen. We gaan dit voelen in onze omgeving, we gaan dit voelen in onze portemonnee. Dat hier lijsttrekkers staan met partijen die zonder aarzeling vanaf het eerste moment hebben gezegd, doe wat gedaan moet worden. Dank daarvoor. Dat is niet altijd een makkelijke beslissing en die hebben jullie in de eerste minuut zonder aarzeling met elkaar genomen. En ik denk, ook namens onze samenleving, dat is heel erg belangrijk en grote dank. Ik zei al, we proberen alles wat op ons afkomt zo goed mogelijk te stroomlijnen. U moet weten, wij denken dagelijks na over alle dreigingen, ook in onze gemeenschap. Heb daar inderdaad vertrouwen in dat we daar zo goed mogelijk ons op proberen voor te bereiden. Maar het allerbelangrijkste op dit moment is die vluchtelingen. En hoe gaan we die opvangen? En wat wij doen met een team is een voorbereiding treffen dat als mensen deze kant op komen, ze in grote getalen en eens acuut inderdaad opgevangen kunnen worden met alle voorzieningen die daarbij horen. En waar we de komende week mee doorgaan, is een opvang ook realiseren met alle particuliere initiatieven die daarbij horen. We proberen dat zo snel mogelijk samen te brengen, zodat we een breed, massief opvangnetwerk in het Westerkwartier hebben staan. En als ik daar één zin aan toe mocht voegen naar jullie, ik denk echt dat Poetin ons op dit vlak in het Westen en ook in ons land uit gaat dagen. Zijn wij in staat massaal vluchtelingen voor langere tijd op te vangen?
En ik denk het beste wat wij kunnen laten zien de komende periode, is dat wij daartoe in staat zijn. Wij gaan dat laten zien. Ik ervaar het elkaar vinden in steun en solidariteit. Ik ervaar die saamhorigheid en die hebben we echt nodig. Laten we die koesteren. En dan kom ik tot een slot in jullie richting. Want vanavond hebben we tegelijkertijd een debat voor de gemeenteraadsverkiezing op 16 maart. Een debat vanavond ook over lokale vraagstukken. En dat lijkt in het licht van alles wat ik nu zeg en wat u misschien ook voelt, ook wel weer wat apart. Maar ik denk dat we vanavond aan het begin moeten uitspreken dat dat debat er ook echt toe doet. Wij moeten vanavond ook met elkaar laten zien dat dit debat gaat om onze lokale democratie en alles wat daarbij hoort. Het debat dat gaat om de keuze van onze bevolking om op 16 maart hun stem uit te brengen. En ik hoop dat wij vanavond, maar ook de komende dagen laten zien dat wij in een vrij en onafhankelijk land leven waar die democratie er echt toe doet. En laat vanavond het debat dan ook in dat teken staan. En laat ik één slotzin spreken. Ik hoop dat onze inwoners op 16 maart laten zien dat ze massaal naar de stembus gaan om hun stem te laten horen en het geluid te laten horen dat onze democratie leeft. Dank u wel. Nou, ik had het niet beter kunnen zeggen. Dankjewel, Art van der Tuuk. En welkom allemaal. Wat fijn dat we hier ook weer met z'n allen kunnen zijn. Dat we niet van achter ons schermpje alleen maar debatten kunnen volgen, maar ook gewoon hier in de zaal. Maar ik wil ook even de kijkers thuis welkom heten, want we hebben wel een livestream vandaag. Dus iedereen in de gemeente Westerkwartier en daarbuiten kan dit debat vandaag volgen. Mijn naam is Riks van Dongera. Ik leid het debat vandaag een beetje in goede banen. En rechts en links van mij ziet u de 9 lijsttrekkers van de partijen waar het allemaal om draait vanavond. En voordat ik hen aan jullie ga voorstellen, wil ik jullie even meenemen in het programma van vandaag. Die zien jullie hier achter mij en op de schermen aan de zijkant. Want na het voorstelrondje gaan we namelijk in debat met elkaar aan de hand van 4 stellingen. Nou, hoe gaat dat dan in zijn werk? We gaan elke stelling wordt eerst even toegelicht aan de hand van een kort filmpje. Na dat filmpje mag elke lijsttrekker in 20 seconden, dus echt heel kort, het standpunt van zijn of haar partij op die stelling toelichten. Daarna roep ik 2 partijen naar voren hier bij mij. Dan krijgen ze beide een microfoon. En dan gaan ze met elkaar in debat. En dat debat duurt 4 minuten. En voor elke stelling nodig ik 2 keer 2 partijen uit. Behalve de 4e, daar nodig ik zelfs 3 keer 2 partijen uit. En daarna gaan we door naar de vragenronde. Belangrijk om te weten is, na de 3e stelling hebben we even een pauze. Dan duurt ongeveer 15 minuten en dan kunt u even wat koffie of thee halen. Kunt u even van het toilet gebruik maken. Dan komen we hier weer terug in de zaal. Dan gaan we snel door naar de 4e stelling. En dan komt dus de vragenronde. En daarvoor zijn we ook een beetje afhankelijk van u, dames en heren. Want u kunt misschien denken als u deze stellingen ziet, dat is hartstikke leuk, maar het onderwerp wat mij interesseert voor deze verkiezingen, dat staat daar helemaal niet tussen. Of misschien heb ik een ander onderwerp wat mij raakt in de gemeente, wat ik graag eens wil vragen aan een van de lijsttrekkers. Dat kan, onthoud die vragen. Dat kan allemaal aan bod komen tijdens de vragenronde. Er is ons ook best wel veel vragen ingestuurd, dus die zullen we ook zoveel mogelijk proberen mee te nemen. En dat belooft dus een heel compleet en vooral hele leuke avond te worden. En met wie gaan we die avond eigenlijk doen? Met deze 9 mensen naast mij. Even een applaus voor onze lijsttrekkers. Judith, zou jij de microfoon aan Ietsen willen geven? Ietsen, jouw naam en jouw partijnaam. Ietsen van den Velde, Partij voor Veiligheid en Zorg. Lijst 1. Lijst 1. En dat was ook mijn vraag aan jou, Ietsen. Hou nog heel even die microfoon vast. Want vorige verkiezingen waren jullie de grootste. Worden jullie dat deze keer weer? Absoluut. Kort maar krachtig antwoord. Dankjewel. Mag je de microfoon doorgeven aan je buurman? Wie heb ik hier aan het woord? Koos Sigers, ChristenUnie Westerkwartier. Nu nog, lijst 2, straks. Spannend. En Koos, ik moet toch even nadenken, als ik landelijk aan de ChristenUnie denk, dan hoor ik jouw partijleider af en toe wel eens zeggen dat hij wat meloenen moest doorslikken in de coalitie. Is dat hier in de coalitie ook zo geweest de afgelopen periode, of valt dat wel mee?
Druiven en eerlijk zijn. En... Nee hoor, wij hebben een goede coalitie, moet je af en toe ook doorslikken, inderdaad. Nou, dat is de beste samenwerking, zeggen ze wel. Mag je de microfoon doorgeven aan je buurvrouw? Want daar hebben we... Geertje Veenstra van het CDA. Van het CDA. En als ik aan het CDA landelijk denk, dan denk ik een beetje terug aan het rommeltje in de landelijke top van vorig jaar, wat heel erg naar voren kwam. Is dat hier bij CDA Westkwartier ook zo tijdens de verkiezingen? Of, Nee, absoluut niet. Absoluut niet? Nee. Allemaal pas en vrij? Nee. Super. Ja. Lokaal kunnen we het vaak veel beter. Hè? Ja. Absoluut. Mag je de microfoon doorgeven? Want daar staat... Annemiek Kleijan van GroenLinks. Welkom. En Annemiek, ik heb gehoord... Jij zit eigenlijk nog maar net in de raad, 1 periode en je bent meteen lijsttrekker. Leuk, hè? Hoe bevalt deze campagne? Ja, hartstikke leuk. Ik vind het hartstikke leuk. Hoe de campagne mij bevalt? Ja. Ik vind dat het heel erg leuk is. Ik heb een heel leuk nieuw team achter mij staan. Dus we zijn met een hele grote groep waar we campagne mee voeren. Hele creatieve mensen. Dus ik vind het heel erg leuk. Top, goed om te horen. Zou jij de microfoon naar de overkant willen brengen? Want daar staat... Sandra de Wit van PvdA Westenkwartier. Top. Sandra, welkom. Jij hebt volgens mij halverwege de periode het fractievoorzitterschap overgenomen. Bevalt dat goed? Ja, zeker. Bevalt goed. We maken mooie stappen, hebben een hartstikke leuk en actief team. Dus we gaan er zeker voor. Ja, leuk. Mag je de microfoon doorgeven aan... Jan van der Laan, VVD. Dat is ook een nieuw gezicht bij de lijsttrekkers, heb ik gehoord. Ja. En ik vroeg me af, de VVD zit natuurlijk landelijk gezien al jarenlang in de coalitie. Mik je daar ook op voor de VVD hier in Westkwartier deze periode? Nou, Itse die ging weer voor 6 en wij gaan proberen om Itse te verslaan. Dus daar doen we ons uiterste best voor. Maar we weten ook dat Itse een heel sympathieke campagneleider is. Dus uit dat oogpunt gaan we ook natuurlijk voor onszelf. En daar hebben we eigenlijk alle vertrouwen in. Dank u wel. Super. En daar hebben we... Harry Stomphorst, Sterk Westenkwartier. Sterk Westenkwartier. En Harry, klopt het dat ik maar de helft van de lijsttrekkers hier vandaag zie? Ja, dat klopt. Dit is de mannelijke helft en we hebben ook nog een vrouwelijke helft. Ja. Alleen, ja, die had al een hele tijd wat geboekt voor dit weekend. Dus hebben er niet om hoeven vechten? Nee, deze keer niet. Nou, okay. Doen we normaal wel altijd, zoals een goed huwelijk betaald, maar deze keer niet. Nee. Hartstikke goed. Mag je de microfoon doorgeven aan... Ja, Rogier van het Land namens D66 Westenkwartier. Welkom Rogier. Als ik aan D66 landelijk denk, dan denk ik eigenlijk terug aan de verkiezingen van vorig jaar. Waar het Kaag-effect ervoor zorgde dat D66 echt ontploft in de zetels. Krijgen we hier een van het land effect dit jaar of hoe zit dat? Nou, als het echt moet ga ik op een tafel staan dansen. Top, mag je de microfoon doorgeven. Last but zeker not least. Ja, nou, ik ben Chris Vezen van 50PLUS Partij Westerkwartier. We zijn wel de kleinste partij en ik constateer ook dat ik de kleinste ben van de hele rijtje zo'n beetje. Maar ik hoop niet dat we de kleinste partij blijven, dus wij hopen te groeien. Jij gaat voor een verdubbeling van de zetels, toch? Ja, zeker. Top. Ja. Nou, heel veel succes vanavond allemaal. Dank mag jij de microfoon nog even bij Chris weer vandaan halen? En dan beginnen wij met de eerste stelling. Die eerste stelling die luidt, gaat klimaat boven alles? En dat gaan we even introduceren door middel van een filmpje. En dan gaat hij ook met de telefoon. De stelling, het klimaat gaat voor alles. Er is geen partij die het niet heeft genoemd, de energietransitie. We moeten de energietransitie vormgeven en op zoek gaan naar nieuwe duurzame alternatieven voor energieopwekking. In hoeverre passen windmolenparken en zonneweiden in ons landschap? En wanneer moet ondernemersbelang wijken voor een groenere wereld? Hoe ver moeten we gaan? Ik sta hier met Kees Hummelen. Wat is uw mening daarover? De stelling is juist. Het klimaat gaat voor alles. We zijn op dit moment met een noodgang bezig om het... klimaat zodanig te beïnvloeden dat we daar ook ernstige problemen mee krijgen. De waterspiegel gaat stijgen en daar zijn wij ook in Westerkwartier buitengewoon gevoelig voor. Daar moeten we nu wat aan doen. En de manier in deze moderne tijd om daar wat aan te doen is om over te stappen van fossiel naar duurzame energie. Je moet dus zonne-energie en windenergie gaan installeren en ook in het Westerkwartier. Je kunt de dijken verhogen, maar dat zal nooit genoeg zijn. De windmolens en de zonnepanelen zijn de dijken
voor Nederland van de toekomst. Nou, na zo'n filmpje ben ik vooral ook heel benieuwd wat onze lijsttrekkers daarvan vinden. En daarom mogen ze allemaal in 20 seconden dat even toelichten. Dus Judith, je geeft de microfoon aan onze eerste pitcher en dat is Ietsen. En Ietsen, we hebben een kleine verrassing. We hebben namelijk ook een klok lopen van 20 seconden en dan is het wel de bedoeling dat je klaar bent. Dus ik moet heel snel praten? Dat kan. Wanneer gaat de tijd in? Nu. Ga maar. Oké, ja, natuurlijk moeten wij werken aan het klimaat. Dat wil niet zeggen dat klimaat wat ons betreft boven alles staat. Want veiligheid is misschien nog wel belangrijker. De burgemeester had het daar zo net over. Maar we moeten daaraan werken. Dat betekent dat we veel zonnepanelen op daken moeten hebben. Dat is waarvoor je voor staat. Top, dankjewel. Mag je de microfoon inderdaad doorgeven? En ik kijk even naar de techniek. Hij kan gewoon beginnen, toch? Ja, Koos. Ja, de ChristenUnie die gaat voor volledig hernieuwbare energie. Dat is gewoon hartstikke goed voor de samenleving. En als we dat gaan doen vanuit coöperaties, en daar liggen echt de grote kansen, dan gaan de buren die daar direct bij betrokken zijn dat allemaal zien. En dan komt het van onderaf en dan gaan mensen er echt in geloven. Top. Prachtig. Gaan we door naar Geert Veenstra, CDA. Het CDA Westerkwartier is in de eerste plaats voor besparen. En daar kunnen we allemaal vanaf onze persoonlijke situatie aan meewerken. Daarna isoleren en daarna kijken hoe oplossingen of zonne-energie of windenergie lokaal gedragen en ook de opbrengst die lokaal teruggaat gedragen kan worden. Dankjewel. Annemiek van GroenLinks. Ja. Waar kiezen wij voor? We kiezen straks voor een gemeente die er maximaal aan gaat doen om de klimaatcrisis te bestrijden. We kiezen voor zon op daken, energiebesparing en we kiezen ook voor het promoten van een gezonde, groene leefstijl. Iedereen moet mee kunnen doen aan deze energietransitie. Super, dankjewel. Ja, lukt het om hem? Ah, super. Sandra de Wit, PvdA. Wij willen dat ook ten aanzien van deze duurzaamheidsuitdaging iedereen mee kan doen, ook mensen met een kleine beurs. We willen extra ondersteunen waar dat nodig is. Bijvoorbeeld door middel van inzet energiecoaches, subsidies, duurzaamheidsfonds, waarbij ook ondernemers niet vergeten moeten worden. Besparen is het belangrijkste punt. Niet uitgegeven is niet uitgegeven. Sneaky, maar oké, vooruit. De VVD. Van de VVD staat achter de ambitie in zaken energie, duurzaamheid en klimaat. De VVD wil dat iedereen wordt meegenomen in deze ambitie. Het moet haalbaar en betaalbaar blijven. De VVD wil dat als we politiek kritisch blijven, wij met elkaar kijken naar het ambitieniveau. Gelet op de laatste ontwikkeling in Oekraïne kan het zijn dat we ambitie in het oog houden, maar misschien een versnelling lager. Oké, dankjewel. Dan gaan we door naar Harry van Sterk Westerkwartier. Dankjewel. Ja, Sterk Westerkwartier. Het is duidelijk geworden de afgelopen periode dat we van de fossiele brandstoffen af moeten. Dat bewijst deze crisis eens te meer. Het is inderdaad zo, ja, niemand wil de zonnepanelen en niemand wil de windmolens. We zullen met elkaar toch oplossingen moeten zoeken daarvoor. Wij zijn in ieder geval voor zon op het dak en kleine windmolens. Dat is onze ambitie daarin. Super, dankjewel. Ja. Gaan we door naar Rogier van D66. Ja, dankjewel. D66 is natuurlijk een groot voorstander van verduurzaming. En dat zijn we al jaren. Daarbij gaat het niet alleen over energie, maar gaat het ook over voedsel. Hoe ga je om met je productie? Hoe ga je om met je ketens? Daarbij gaat het ook om aanpassingen aan klimaatadaptatie. Want we willen graag dat we straks over 10, 20, 40 jaar ook nog goed in het Westerkwartier kunnen wonen. En we moeten nu mee beginnen. Heel goed. En dan nu Chris Veese van 50PLUS. Ja, 50PLUS heeft een van de speerpunten staan. Zonnepanelen op daken, bermen, taluds en natuurgebieden. Geen zonnepanelen of vruchtbare landbouwgrond. Maar straks hebben we wel stroom en niets te eten. En je kunt er ook zelf wat aan doen. Ik heb sinds kort een hybride auto, dus dat kun je ook zelf wat aan gaan doen. En de gemeente moet zorgen voor meer kabels en de grond, dat de stroom afgevoerd kan worden naar het net, terug naar het net. Dank u wel. Goeie afsluiter, dank je wel. Ja, en dan gaan we even wat langer in debat. En dat doe ik heel graag met het CDA en de VVD. Dus als jullie bij mij hier naar voren willen komen, dan krijgen jullie beiden een microfoon. Spannend, hè, die aftrap.
Ik wil eigenlijk nog wel even aan het publiek vragen. Als jullie nou denken... Ah, prachtig dit. Ja. Als jullie nou denken, hey, hier zegt iemand iets waar ik het heel erg mee eens ben, dan mag je dat best laten blijken door te gaan klappen. En als je nou denkt, hier praat iemand echt onzin, dan mag je dat ook best laten blijken door misschien niet te hard boe te roepen. Dus voel je vrij om een beetje mee te doen in het debat en in ieder geval te laten blijken wat je ervan vindt. Ik zou jullie willen vragen, doe nog een stukje achteruit, zodat iedereen in de zaal jullie goed kan zien. En dan mag de klok wat mij betreft beginnen met lopen. En dan begin ik bij jou, Geertje. Ja. Het CDA. Wat is jullie inzet op klimaat? Nou, ik heb net al een stukje daarvan verteld. Besparing vinden wij echt het allerbelangrijkste. We kunnen wel verwijzen naar de overheid, we kunnen wel wijzen naar elkaar, maar we vinden het belangrijk dat je in eerste instantie naar jezelf kijkt. En als je naar jezelf hebt gekeken, dan ga je naar je omgeving kijken en dan kijk je wat je in gezamenlijkheid daarin kan doen. En gezamenlijk, ik heb het net ook al gezegd, waar dat kan, ga je kijken waar je als dorp, als omgeving een oplossing kan bedenken. En de opbrengst daarvan willen wij ook het liefst terugzien bij die mensen zelf. Waar we daarnaast ook mensen met een kleine portemonnee kunnen helpen, willen we dat ook absoluut doen. En in vervolgstappen, want dan zijn we er nog niet, gaan we echt ook wel groter kijken. Maar dat is niet aan ons lokaal. Daar gaan we echt voor naar onze landelijke club. En dan gaan we ook landelijk proberen mee te denken in die oplossingen. Heel goed, want je zou inderdaad zeggen, dan zijn we er nog niet als we alleen besparen met elkaar. Ik ben benieuwd hoe jij dat ziet, Jan, want ik las in jullie verkiezingsprogramma dat de VVD een klimaatneutraal Westkwartier wil in 2050. Klopt dat? Ja, daar gaan we natuurlijk wel voor. En nou hebben we natuurlijk wel eventjes de laatste ontwikkelingen waar we natuurlijk wel met elkaar heel kritisch naar moeten gaan kijken. Ik ben er eigenlijk ook trots op dat het Noorden zegt, vanmorgen in de krant, dat 61% zegt van, goh, laten we kritisch kijken naar datgene wat er gebeurd is. Wat er gebeurd is? In Oekraïne en zelfs het noorden spreekt van als het enigszins moet, en we willen dat natuurlijk met elkaar niet, en dat is ook het voordeel dat je natuurlijk landelijk met partijen regionaal aanwezig bent, maar dat toch het noorden zegt als het echt niet anders kan, we willen er alles aan doen om Poetin op een gegeven moment geen gas meer te laten leveren. Dat kan ik mij heel goed voorstellen. Maar wat ga jij hier dan echt doen, behalve blijkbaar dan de gaskraan wat verder openzetten? Nou, wij willen natuurlijk ook stimuleren, maar dat wordt natuurlijk ook al heel vaak door de overheid gestimuleerd. Ja. Zoals u weet hebben we tegenwoordig allemaal een energielabel waar we aan moeten voldoen. Je kan erop voorbereiden dat de energielabel straks een wat hoger gremium krijgt. Dus met andere woorden, als u een woning koopt die energielabel C of D heeft, dat misschien de politiek gaat zeggen, het spijt me wel, maar u zal naar energielabel A moeten. Gaan wij natuurlijk regionaal kijken. Dan denk ik ook dat er heel veel overheidsgebouwen zijn waar best nog wel wat energiebesparing zou kunnen zijn. En in een woningbouw denk ik dat er heel veel grote slagen gemaakt worden. Volgens mij zijn we het heel erg eens over hoe we gaan besparen. Hoe gaan wij duurzame energie dan opwekken? Of gaan we geen duurzame energie opwekken in Westkwartier? Nou, zeker wel, want we hebben de afgelopen raadsperiode ook verschillende vraagstukken gehad die niet alleen in onze eigen gemeente van waarde waren, maar die ook provinciaal van waarde waren. Als hoe we naar de rest dat? Kijken, regionale energiestrategie, maar ook andere vraagstukken als de warmtetransitie. Daarin hebben we als gemeente al keuzes gemaakt. En die keuzes moeten we gewoon de komende periode voort laten gaan en voort laten borduren. En opnieuw ook weer kijken van, hey, wat komt daar precies uit? Over wat voor keuzes hebben we hier? Bijvoorbeeld zon op dak. We hebben verschillende partijen daar ook over horen praten. Zon op dak vinden we gewoon ontzettend belangrijk. Want laten we vooral geen vruchtbare grond daarvoor inzetten waar dat niet nodig is als er nog ruimte op dak is. Daar zijn we het als VVD 100 punten mee eens. Gaan we het daarmee redden? Sorry hoor, maar gaan we het daarmee redden? Nee, maar ik neem u even mee. Er zijn op dit moment bedrijven die echt een paar honderd vierkante meter, misschien wel duizenden vierkante meters een dak hebben, maar hun dak niet volledig mogen beleggen, omdat verzekeringstechnisch soms niet mag. Dus daar hebben we als politiek ook nog wel even een dingetje om te zeggen, de ondernemer wil wel, alleen hij wordt soms geremd in de mogelijkheden die er zijn. Oké, dus daar gaan jullie je beiden in ieder geval voor inzetten komende periode. Daar vinden we elkaar. Ja, absoluut. Dan ben ik nog wel heel benieuwd hoe we het dan verder gaan opwekken. Want met zon op dak komen we er denk ik niet in deze energietransitie. Nee, we komen er niet met zon op dak. We komen er niet met windmolens. Dus we moeten gewoon heel kritisch gaan kijken hoe gaan we dat verder oplossen. En Duitsland die zegt van, joh, doe maar een stukje gas. En misschien dat wij toch nog een goede mix daarin kunnen maken. Oké, dat lijkt mij een goede afsluiter. Dank jullie wel allebei. Dan gaan wij door naar de volgende twee partijen die hierover in debat met elkaar gaan. En dat is VZ Westkwartier en GroenLinks.
Dan moet ik ook voor hier naartoe kijken. Mag jij hier komen? Ja. Alsjeblieft. Dank je. En alsjeblieft. Dank je. Wat mij betreft mag de klok meteen weer beginnen met lopen. En mag VZ Westerkwartier van start gaan. Wat hun inzet is voor de energietransitie in Westerkwartier. Er zijn een aantal dingen die daarvoor van belang zijn. Dat is in de eerste plaats zon op dak. Ik noemde dat zo net al. Daarmee krijg je waarschijnlijk de situatie dat heel veel mensen dat niet kunnen doen. Dat werd zo net ook al even genoemd, die verzekeringssituatie. Maar er zijn natuurlijk ook heel veel woningen in de dorpen waar dat gewoon niet kan. En daarmee kom je op een punt waarvan je zegt van, we moeten coöperaties stichten. En dan heb je, als je nou kijkt naar ons prachtige middag Humsterland, gigantische boerderijen met grote daken. En die daken kun je beleggen met zonnepanelen. Je laat de inwoners van bijvoorbeeld Oldehoven daarin participeren. Of Niezijl of Niehoven, noem maar iets. En die kunnen participeren in zo'n grote zonoppervlak op zo'n boerderijdak. En daarmee heb je natuurlijk al een hele serie mensen van goede energie voorzien. En daarnaast is het zo dat die boerderijen ook heel vaak zo'n EAN-windmolentje hebben. Wat voor windmolen? Dat zijn van die kleine windmolens, van zo'n maximaal 30 meter hoog. Kleine windmolen, Ja, kleine windmolen, want die grote die willen we niet. En dat wil GroenLinks, sommige mensen van GroenLinks in ieder geval helemaal niet. Dat gaan we zo horen. Dat, Nou ja, goed, maar dat is in ieder geval één van de mogelijkheden. En daarnaast zullen we, want daar redden we het natuurlijk niet mee. De wet daar redden ook we al het gezegd. Inderdaad niet mee. Dus moeten we ook breder kijken. En de geruchten en de opmerkingen gaan er al over. We moeten kijken of we Borselen bijvoorbeeld uit kunnen breiden. Of we moeten een deal maken met Duitsland, dat we daar bijvoorbeeld energie vandaan gaan halen. Maar daar gaat u niet echt over in Westerkwartier. Daar gaan we het Westerkwartier niet over, maar we kunnen dat natuurlijk wel landelijk uitzetten. Ja. GroenLinks, ik ben heel benieuwd. Ja, met zon op dak, gaan we het daarmee redden met kleine windmolens? Met zon op dak kan je heel veel ver komen, denk ik. Maar daar gaan we het niet mee redden. Nee, maar ik wil graag even de opmerking die Ietsen net maakte over die grote windmolens van GroenLinks. Ik denk dat dat helemaal niet klopt. En dat is, als je goed kijkt en hebt gehoord naar de afgelopen periode wat wij hebben gedaan als GroenLinks, zijn wij degene geweest die een amendement hebben gemaakt bij de energie. De REFS-strategie, dat wij de 200 windmolens meten. Wat is meter, de REFS-strategie? Nou, de regionale energiestrategie. Dus en dat betekent bepaalt dat je in de per regio bepaalt hoeveel energie je wil opwekken op een hernieuwbare manier. Dus Westerkwartier heeft eigenlijk gezegd, wij gaan zoveel hernieuwbare energie opwekken. Ja. Dat staat in die regionale energie. En er was eerst stond er ook nog in dat wij die 200 meter windmolens gingen plaatsen. Ja. Langs van Starkenborgen of de A7. Maar dankzij de goede oplettendheid van GroenLinks is dat eruit gehaald. Dus dat wou ik even zeggen, wij zijn niet voor die 200 meter windmolens. Geen 200 meter? Nee. Hoe hoog worden ze dan wel? Nou, lager. Maar in ieder geval, die kleine windmolens vinden wij prima. Daar zijn we het over eens. Ja, daar zijn we denk ik echt helemaal over eens. En ook op zon op dak. En die voorbeelden van die boerderijen, dit is in onze achterban ook een heel mooi voorbeeld van. Dus daar zijn we ook zeker voor. Oké. Dan zag ik in jullie partijprogramma ook iets over waterstof. Klopt dat? Ja. Wat is waterstof en hoe gaat u dat toepassen in Westerkwartier? Dat vind ik een lastige vraag. Daar ben ik voor. Ja, nee, daar kan ik je niet zo snel antwoord op geven. Wat ik wel weet en wat ik ook vind, want de andere partijen net zeiden over kernenergie en toch weer nadenken over gasboren, daar zijn we absoluut geen voorstander van. Daar zijn jullie geen voorstander van? En ik vind dat op dit moment ook echt niet kunnen. Dat vindt u op dit moment echt niet kunnen? Waarom niet? Gezien de situatie in Rusland en Oekraïne. En wat vindt u daarvan dan? Nou, twee dingen daarover. Wat die kernenergie betreft, het hoeft geen uranium te zijn. Hè. Er zijn ook op dit moment methodes waarbij je op een hele goede en niet gevaarlijke manier... Hier in Westerkwartier? Nee. Dus, in Nederland. Dat is dan prima in Nederland, maar niet hier in Westerkwartier. Dat ga je hier ook niet opwekken natuurlijk. Dat ga je hier niet opwekken. Dus, mag de zin even afmaken. Ja, oké. Okay. Dus wat dat betreft is dat wel een mogelijkheid. Over waterstof gesproken, het opwekken van waterstof, dat kost op zich al verschrikkelijk veel energie. Dus ook daarmee kun je eigenlijk alleen maar werken als je windmolens op zee hebt waar je de energie vandaan haalt om dat waterstof te produceren. Dus ook geen windmolens hier in Westerkwartier die dat gaan opwekken? Absoluut niet. Oké. Okay. Mogen jullie de microfoons neerleggen? Dank jullie wel. En dan gaan wij, terecht. En dan gaan wij verder naar de tweede stelling. En we hebben weer een mooi filmpje om die te introduceren. De stelling luidt: de infrastructuur in het Westerkwartier moet nodig op de schop.
infrastructuur in het Westenkwartier moet nodig op de schop. De Noord-Zuidverbinding, de veiligheid van fietsers en de Lelylijn. Er is nogal wat gaande op het gebied van verkeer en infrastructuur. Moet er een rondweg komen om Leek? Is het openbaar vervoer voldoende beschikbaar? Er moeten keuzes gemaakt worden, want alles in één keer aanpakken is te duur en dus onmogelijk. Of is het onzin om financiële middelen in te zetten voor deze onderwerpen? We hebben ons daar natuurlijk wel druk om gemaakt en dat doen we nog steeds. Want als dorpsvereniging hier in Den Hoorn staan wij echt voor de kwaliteit van het landschap. Daar hebben we ook een goed landschapsplan voor gemaakt. En wij hebben vooral gevraagd om veilige en goede fietsverbindingen. En niet om meer wegen, laat staan om een grote randweg hier dicht langs ons mooie dorp Den Hoorn. Met een heel mooi landschap, het is hier achter ons. We hebben al een spoorverdubbeling gehad, al nieuwe hoogspanningsmasten. Voor ons is het genoeg en we hebben niet gevraagd om een extra rondweg die ook nog eens een keer heel veel geld kost. En waar gewoon al onderzoek naar gedaan is en wat geen oplossing lijkt te bieden. Wat verwacht u dan van de gemeenteraad? Van de gemeenteraad, van de nieuwe gemeenteraad, verwacht ik dat ze luisteren naar de inwoners en ook echt staan voor de kwaliteit van het landschap. Oké, dat zijn nogal wat verwachtingen. Ik ben heel benieuwd hoe onze lijsttrekkers daarover denken. Dat mogen ze weer toelichten in 20 seconden. Judith, zullen we misschien de microfoon nu even aan de andere kant laten beginnen? Dat is wel... Dan wachten we heel even. Want anders moet Ietse de hele tijd beginnen. Die wil ook gewoon even een slokje water drinken. Dank Chris Wezen, 50 plus. Ja, nou wij hebben ook in zo'n speerpunten staan. Een nieuwe rondweg om Leek en Zevenhuizen heen. En niet over de Tolbe de Vaart dimpen. Dat is een heel oud plan al. En ook niet over de Halbert Wiersmaweg en de Krolieweg. Nee, we willen graag een nieuwe weg hebben vanaf de provincies Groningen, Friesland en Drenthe. En dan over de Jonkersvaart heen naar de rotonde bij Roest. Oké, dankjewel. Is het nou alweer voorbij? Mag de microfoon weer door naar de volgende? Het is nou alweer voorbij inderdaad. Time flies when you're having fun. Rogier van Dant, D66. Ja, dankjewel. D66 is voorstander van verduurzaming, ook van mobiliteit. We gaan daarom inzetten op het goed onderhouden van onze huidige wegen. Dus een prima wegennet, dat moet goed onderhouden worden. En daarnaast inzet op fietsverbindingen. Gelukkig, Zuidhoorn-Leek komt voor elkaar, mede dankzij de provincie. En daar zijn we heel blij mee. Heel goed, dankjewel. Jan, of Harry, sorry. Sterk Westenkwartier. Dankjewel. Ja, Sterk Westenkwartier is voor goede verbindingen, want goede verbindingen betekent ook leefbaarheid. Hè? Als het dorp niet meer bereikbaar is, dan is het ook niet meer leefbaar. Dus voor goede verbindingen, maar ook voor goede fietsverbindingen vooral. Een fietssnelweg richting Groningen en bij voorkeur ook richting Drachten, zodat fietsers snel in de stad en in Drachten kunnen komen met hun e-bike. Zeg maar. Met hun e-bike. Mooi einde. Jan, VVD. De VVD wil een veilige doorstroming van het verkeer, ruimte voor de fietsers en wandelaars. En wij zetten ons in voor de fietssnelweg en natuurlijk ook voor een betere ontsluiting Leek-Zuidhoorn. Oké, dankjewel. Wachten we nog heel even tot de timer afgelopen is, want dit was een goed getimed statement. Sandra, PvdA. Wij zijn allereerst voor veiligheid en dat laten we zien door te gaan voor meer fietspaden. En wanneer je meer investeert in fietspaden, komt er ruimte op de wegen vrij om te kijken of je die kan upgraden, zodat je geen nieuwe wegen hoeft te bouwen, maar de huidige bestaande wegen kunt gebruiken om het afwikkeling van het verkeer een plek te geven. Dankjewel. Zou je de microfoon willen overbrengen naar de andere kant? Annemiek, GroenLinks. Ja. Waar kiezen wij voor? De gemeente kan veel meer doen om het openbaar vervoer en het delen van auto's of elektrische fietsen te stimuleren. Daarnaast moeten we extra inzetten op voldoende en veilige fietspaden. Een goed verkeersbeleid houdt rekening met milieu en landschap, zoals we net hoorden in Den Hoorn. Stap nou af van die oldschool oplossingen. Kies voor asfalt voor fietspaden. Oké, kies voor asfalt voor fietspaden. Oké. Geertje, CDA. Ja, wij vinden het ontzettend belangrijk dat wij in de eerste plaats ook luisteren wat de behoefte is van de inwoners. Luisteren naar de dorpen, wat zij daarin ook zeggen. En we weten vanuit dat vraagstuk dat de oplossingen ook gezocht moeten worden in grotere verbindingen waar op dit moment problemen zijn. We willen kijken naar de problemen die we daarmee kunnen oplossen en met name gericht ook op Gaarkeuken. Super, dankjewel. Koos, ChristenUnie.
ja, bijna 50% van de verkeersbewegingen is beneden de 7 kilometer. En als je daarnaar kijkt, dan moet je naar het stopprincipe gaan. Dan ga je eerst stappen, dan kijk je naar de fiets, dan naar het openbaar vervoer en dan pas naar de personenwagen. En als je dat op die manier invult, dan wordt het veel leefbaarder in de kernen. En juist om die kernen te ontzien, moeten we wel kijken naar bijvoorbeeld een rondweg om Leek en een goede Noord-Zuidverbinding tussen Leek en Zuidhorn. Oké, dankjewel. Jij kunt goed snel praten. Ietsen, kun jij dat ook? 20 seconden. Ik doe het iets langzamer. De infrastructuur in het Westerkwartier moet nodig op de schop, staat hier. Nou, wat de fietsverbinding betreft is dat zeker het geval, want we vinden dat de Noord-Zuidverbinding, vooral voor scholieren die vanuit bijvoorbeeld Zuidhorn of Oldekerk-Niekerk naar Leek moeten, veel te gevaarlijk is. Dus daar moet absoluut aan gedaan worden. Maar we moeten ook zeker niet het autoverkeer vergeten. Heel goed, dankjewel. Ze komt hem zo ophalen, geen probleem. Bedankt allemaal voor jullie pitches. En ik wil heel graag 50PLUS en D66, ze staan nu gebroedelijk naast elkaar. Maar ze mogen hier even tegenover elkaar komen te staan. Alsjeblieft. Geef mij het rooien maar. Ja. En alsjeblieft. Wat mij betreft mag de klok beginnen. 50PLUS. Meer asfalt. D66, niet meer asfalt. Heb ik dat goed gehoord? Chris? Ja, volgens mij heb je dat wel goed gehoord, want het transport van de vrachtwagens, die wurmt zich nu door Leek en Tolber heen. En daarom had ik het net over die verbinding met de rondweg van Leek. En dan gaat het allemaal naar Scandinavië toe. En nu dat geval daar in Rusland daar zit, zullen wij meer export naar Scandinavië gaan te plaatsvinden. Ja, dat heeft u wel voorspeld nu? Ja, dat zie ik nu wel gebeuren. Want dat is nu al een probleem om daar te komen. Dus ik wou dan van die rotonde roest doorgaan naar de A7 en die heeft verbinding weer met Scandinavië. Daarnaast moeten we fietspaden natuurlijk niet vergeten. En verbinding Zuidhoorn-Leek moet veel beter gedaan worden. Vinden wij ook eigenlijk een nieuwe weg gemaakt worden. En dan de Vaanderweg gebruiken als fietspad in plaats van verkeer. Oké. Rogier, wil je daarop reageren? Want jij wilt volgens mij helemaal geen nieuwe wegen aanleggen. Klopt dat? Nou, ik krijg bij het gevoel dat de heer Veze al een ticket geboekt heeft vanuit Eemshaven naar Scandinavië. qua voorstudie. Daar worden vrachtwagens. Nee, kijk, D66 is niet tegen asfalt, maar je moet het wel neerleggen waar het langdurig voor gebruikt gaat worden. En wij zien die toekomst in het fietsverkeer. Als je kijkt, de afgelopen jaren is er best wel veel veranderd in hoe mensen bewegen, ook naar het werk toe. Ik heb allemaal collega's uit Marum die op hun speedpedelec naar Groningen gaan of naar Drachten gaan. Nou, dat zijn bewegingen, dat zijn veranderingen, daar moet je op inspelen. En hoe dat doe wil je daarop inspelen? Met fietsverbindingen? Dus nieuwe fietspaden? Of? Daar kan je best nieuwe fietspaden voor aanleggen, vind ik. Ja. En als je nou kijkt, hè, de heer Van der Velde, ja, ik heb het gevoel dat sommige mensen wat in het verleden leven. Want die spreekt zich uit van, nou, er moet een goed fietspad tussen Zuidhorn en Leek komen. Maar volgens mij is er al lang besloten dat dat er komt, dankzij ongeveer financiering van 90% vanuit de provincie. Dus vanuit onze provinciale collega's. Maar dat even in het achterhoofd houden, hè. Zoveel geld komt er dus van de provincie bij. Als dat geld niet was gekomen, dan hadden wij het als gemeente niet kunnen betalen. En dan denk ik van ja, de heer Veze roept, we moeten een hele rondweg hebben. Ik denk, waar gaan we dat van betalen? Nou, dat vind ik wel een goede vraag. Ah, die rondweg die wordt betaald door de gemeente en door de provincie en door het Rijk. En misschien ook nog een stukje door onze defensie. Want die heeft daar in Lauwersoog ook een terrein liggen waar ook transport naartoe gaat. En dan gaat het met name over de vrachtwagens en niet over de fietsers. Maar daarom zijn we niet tegen die fietspaden, daar zijn we ook voor. In Spiedelek ook. Er kan een mooie Spiedelek-fietsbaan gemaakt worden tussen Leek en Zuidhorn bij die nieuwe weg langs. Maar meneer Van het Land zegt eigenlijk van, u wilt eigenlijk alles als 50PLUS. Maar hoe ga je dat betalen? Want fietspaden en wegen en een rondweg, dat kost allemaal miljoenen volgens mij. Ja, dat kan wel kloppen. Maar als je ziet hoeveel geld er aan de pomp gehaald wordt voor de auto's, voor de diesel en voor de benzine. Als dat nou eens wat meer naar die wegen toe gaat, dan hadden we dat veel beter. Hoeveel gaat de gemeente daarvoor betalen? De gemeente gaat niet de meerderheid betalen, die gaat de minderheid betalen. En hoe gaat u ervoor zorgen dat uw samenwerkingspartners dan zoveel geld gaan betalen aan een nieuwe rondweg? Dat is natuurlijk een pakje van de wethouder om te kijken waar hij dat geld weg kan halen overal. En we kunnen wel een wethouder leveren daarvoor, maar dan hebben we het geld nog niet. Maar die plannen liggen al heel lang en er gebeurt maar niets. We zijn al 3,5 jaar bezig om een nieuwe rondweg om Leek te doen. En er ligt volgens mij nog eens geen tracé.
Nou, kijk, mag ik even helpen? Zeker. Dan kan je ook kijken, als je zegt bijvoorbeeld, we gaan ergens een fietsverbinding aanleggen. Dan kan je ook in het achterhoofd houden dat je dat kan combineren. Op het moment dat je naar klimaatadaptatie kijkt en je krijgt nog een nieuw waterbergingsgebied. Wat is er nou mooier dan dat daar een dijk aangelegd wordt met een fietspad erover? Oh ja, dat tracé hebben we al bekeken waar het moet komen. Want er is een waterberging en achter die twee huizen een stukje parallel bij de snelweg A7 richting Zuidhorn. En dan over de Hoendiep heen. En dan voor de brug, aansluiting op Zuidhorn. Dan hoef je geen nieuwe brug te leggen. Volgens mij voor de brug scheelt links. Scheelt weer geld. 50 plus als afsluiten. Wat komt er als allereerst? U heeft een hele verlanglijst. Wat staat op nummer 1? Bij ons staat nummer 1 toch die rondweg. De rondweg? Dat vinden wij heel erg belangrijk. Bij D66 staat op 1? Nou, echt te zorgen dat we verduurzamen en klimaatadaptatie gaan doen. Fietsverbindingen zijn belangrijk, maar eigenlijk voor de termijn, lange termijn, om onze leefbaarheid te garanderen, is echt die aanpassing belangrijk. Dankjewel. En jij ook? Dankjewel. Super. Dan ben ik ook nog wel heel benieuwd wat de PvdA en de ChristenUnie hiervan vinden. Krijg jij een rode microfoon? Dat past mooi bij je truitje. Ja, fijn dan. Sorry, ik had niks meer in jouw kleur. Nee, ik heb wel een oranje, maar ik heb... Infrastructuur. PvdA, meer fietspaden. Vertel. Ja, zeker. Wij denken dat er meer fietspaden bijdragen aan een veilige verkeersafwikkeling. En ten eerste willen we graag meer mensen op de fiets hebben. Ik heb net al even gehoord dat hoeveel er gefietst wordt. En gezien de korte afstanden voor een deel, hoe ook dat goed mogelijk is. Yeah. Maar ten tweede denken wij dat door fietsers van de wegen af te halen, je veiligheid vergroot en je met de huidige bestaande wegennet meer kan bereiken. Oké. Okay. Gaan jullie ook de fietsers van de weg afhalen? Nee, we gaan de fietsers zeker niet van de weg afhalen. Ik neem aan van de auto weg, hè? Op een fietspad. Ja. Ja. Nou, uiteindelijk is dat altijd goed. Het beste zelfs. Tegelijkertijd moeten we tegenwoordig natuurlijk wel de rekening mee houden dat er eigenlijk een hele aantal vormen van fietsers zijn. De gewone fietsen, de elektrische fiets, speedpedelec. Nou, dan heb je tegenwoordig een heel aantal van die racefietsmonsters bij de weg en weet ik wat allemaal. Dus je moet nogal wat infrastructuur aanleggen om dat allemaal dat goed klopt. Te kunnen doen. En dat zie je toch wel in kernen dat dat een uitdaging begint Waarom te worden. Waarom is dat een uitdaging? Nou, omdat je de tempoverschillen tussen mensen wel groot aan het worden zijn. Dus je hebt een aantal kernen die heel mooi aangelegd zijn, waar het eigenlijk de hoofdinfrastructuur voor de fiets al apart liggend van de autorijbaan is. Maar ja, nu wel die verschillende stromingen weer bij elkaar komen. En jullie hebben daar vast een goed idee voor. Wij hebben overal goede ideeën voor. Vertel, wat is jullie goede idee om dit aan te pakken? Wij gaan, de meeste bewegingen die zijn buiten de bebouwde kom. Dus daardoor is het gewoon echt belangrijk dat de fietssnelwegen komen tussen de belangrijkste kernen. Dat zijn enerzijds Groningen en Drachten. Dus het zou mooi zijn als daar een goede verbinding tussen komt. Waar we het net al hoorden, de toegezegde verbinding tussen Leek en Zuidhorn is daarin een hele belangrijke. En binnen de kernen, ja, daar hebben we echt nog wel een uitdaging om dat op een goede manier op te pakken. Daar nog geen plannen voor dus? Nou, als we daar allemaal aparte stroken voor zouden willen maken, dan wordt het wel heel veel beton in de gemeente. En dat lijkt mij een lastige en ingewikkelde. Maar het bevorderen van die fiets is denk ik verreweg het belangrijkste om die afstanden nou net naar een iets groter niveau te krijgen. Dus dat het afstanden worden van om en bij de 10, 15 kilometer. Ah, oké. Wat zijn jullie plannen daarvoor, Sandra? Waarvoor bedoel je? Voor, laten we vooral zeggen de fietsvoorzieningen binnen de kernen, want dat schijnt nogal een uitdaging te zijn. Ik denk dat het in elk geval goed is om te kijken waar vinden de fietsbewegingen dan plaats. Want voor een deel heb je binnen kernen natuurlijk nu al keurige 30 kilometer wegen. Daar kun je heel vaak ook best, of kilometerzones moet ik eigenlijk zeggen, daar kun je heel vaak ook prima fietsen. Maar er zijn natuurlijk drukke trajecten. Daar zul je moeten ontdekken wat is nou de beste oplossing om die fietser veilig Hebben voorrang jullie te geven. Al ideeën voor die oplossingen? Nee, ik denk dat wij dat samen in overleg met de dorpen, u heeft in het filmpje ook prachtige ideeën van de verschillende dorpen gehoord. We hebben inderdaad ook al eens presentaties gezien van diverse dorpelingen. En wij denken dat je juist ook mensen uit de dorpen moet betrekken om die ideeën te krijgen. Zij kennen hun dorp beter dan dat ik 32 kernen ken. Oké, dat kan ik me voorstellen. Mag ik jou iets heel anders vragen? Ik las in jullie partijprogramma iets over de Lelylijn. En dat jullie nog een beetje twijfelen over hoe die in te passen is in het landschap hier in Westkwartier.
Nou ja, je moet natuurlijk zeggen, een lelielijn, een treinspoor, dat geeft een enorme impact op het landschap. Aan de andere kant zien wij echt wel de kansen die zo'n lelielijn biedt. Ja. En ja, qua inpassing is zoiets super uitdagend. Maar ja, je moet voor's en tegens wegen. Dus wij denken toch zeker dat die een plek zou moeten krijgen. Hoe denken jullie daarover? En liefst station in Leek natuurlijk. En liefst een station in Leek. Oké. Koos? Nee, wij zijn ook wat dat betreft voor die lelielijn. Alleen dan is het ook weer... Kijk, je ziet in heel veel dingen dat die burger meegenomen moet worden. Dat roepen we hier ook de hele tijd. Mm-hmm. En nou, als je nu naar het huidige tracé kijkt... dan zou die van Drachten in één keer doorstromen naar Groningen. Dus dan hebben plaatsen als Marum en Leek er nog niet heel veel voordeel van. En tegelijkertijd kan ik me niet voorstellen dat elke 10 minuten een lelielijn voorbij komt. Dus misschien is op dat tracé wel meer te doen... waardoor je dus een soort van stoptreinverbinding krijgt tussen Groningen en Drachten... met fantastische kansen voor het hele gebied. Okay. Wij denken daarin ook dat het openbaar vervoer echt een upgrade moet krijgen. Dit zou helemaal mooi zijn als het in samenwerking met zo'n lelielijn kan. Maar het openbaar vervoer in onze gemeente verdient aandacht en verdient creatieve oplossingen om nog betere bereikbaarheid te krijgen. Mooie afsluiter, dankjewel. Dankjewel allebei. Dan gaan wij door naar de derde stelling. En de derde stelling gaat over de D van DNA. De stelling is namelijk een gemeentehuis op één plek, dat is niet dichtbij. En we hebben een filmpje om dat toe te lichten. De stelling een gemeentehuis op één plek is niet dichtbij. Die D van dichtbij is onderdeel van het DNA van de gemeente Westerkwartier. Een hele raadsperiode lang zijn er mensen en middelen ingezet om het gevoel van één grote, maar toch één gemeente te realiseren. De discussie over één gemeentehuis lijkt hier haaks op te staan. Is de keuze van één gemeentehuis wel echt de beste keuze? En wat gebeurt er met de huidige gemeentehuizen en dorpsloketten die door de inwoners gebruikt worden? Meneer Mensink, wat is uw mening hierover? We staan hier in Voorzieningendorp Marum, bij de plint in aanbouw. Hier komt Sociaal Werk De Schans en de bibliotheek. En als taalvrijwilliger in de BIEB weet ik dat 1 op de 6 mensen... 1 op de 6 inwoners laaggeletterd is en nog een groter deel digitaal niet vaardig. En als wij willen dat elke burger in staat is om gebruik te maken van gemeentelijke dienstverlening, dan weet Marmerbelang de perfecte plek voor een gemeenteloket. Ik ben benieuwd wat onze positie van onze lijsttrekkers daarop is. Judith, zou je misschien... de microfoon aan Ietsen willen geven, dan mag die aftrappen met zijn pitch hierop. Ietsen. Ja, één gemeentehuis op één plek is niet dichtbij, is de stelling. Wij vinden dat één gemeentehuis op zich geen probleem hoeft te zijn, maar dan moet dat wel zodanig ingericht zijn dat ook op andere plekken, bijvoorbeeld in Marum of in Grote Gast of in Zuidhorn of in Leek, toch nog een mogelijkheid is om bepaalde diensten af te nemen. Dus één centraal gemeentehuis met een aantal satellieten, laten we dat zo maar noemen, waar je nog terecht kunt. Oké, dankjewel. Helder. Gaan we door naar Koos van de ChristenUnie. Ja, dankjewel. Ja, begint even bij de D van DNA. Uiteindelijk is DNA natuurlijk één en ondeelbaar. Maar als je naar de ChristenUnie kijkt, dan hebben wij in de afgelopen jaren tientallen werkbezoeken gedaan bij organisaties, bij bedrijven, bij instellingen. En dat is onze manier om zelf te laten zien hoe wij als politiek dicht bij de burger kunnen komen. In ons vorige verkiezingsprogramma stond duidelijk... Daar ga ik niks over het gemeente. Jij mag zo meteen het debat doen, dus dat komt helemaal goed. Moet ik jouw zin afmaken? Cliffhanger, we zijn heel benieuwd. Geertje van het CDA. Voor het CDA heeft de nabijheid van onze inwoner vanuit de gemeentelijke organisatie helemaal niks te maken met stenen. Dat lijkt mij kort, maar krachtig. Wij wachten Mag gewoon ik dan die extra 5 tijd? Seconden. Ja, maar dan gaat er wel een buzzer door je mooie pitch heen. Dat lijkt me niet zo handig. Dus dan mag je nu beginnen. Annemiek GroenLinks. Ja. Waar kiezen we voor? Voor een gemeente die dicht bij al haar inwoners staat. Die geen onderscheid maakt tussen afkomst, religie, leeftijd of genderidentiteit. Een gemeente voor iedereen, betrouwbaar en dichtbij. Digitaal waar mogelijk en fysiek waar nodig. Voor GroenLinks geen één gemeentehuis, maar zetten wij de deuren open voor loketfuncties. Oké, dankjewel. Mag de microfoon naar de overkant. Sandra, PvdA.
Ja, dichtbij, dat gaat over ervaringen van inwoners. Iedereen ervaart dichtbij anders. Wat voor mij dichtbij is, is voor iemand anders misschien heel, heel wat anders. Wij vinden het belangrijk dat inwoners naast digitaal en telefonisch ook live te woord gestaan kunnen worden. De gemeente kennen, de mensen die bij de gemeente werken kennen. Top. Gaan we door naar Jan van de VVD. Ja, dank u wel. De VVD is voorstander om één gemeentehuis te bouwen. Daar gaan we alle zaken concentreren. De bestaande gemeentehuizen staan allemaal schitterend in de centra's. En ik denk dat we die fantastisch kunnen ombouwen tot woningbouw. Niet al te groot, kleinschalig, voor alleenstaande mensen met kinderen. En een heel mooi voorbeeld is in Sluisterveen. Daar is een mooi gemeentehuis omgebouwd tot woningbouw. Top, dankjewel. Harry, sterk Westkwartier. Dankjewel. Ja, dichtbij is vooral dat de telefoon wordt opgenomen, dat de mail wordt beantwoord, dat er snel wordt gereageerd als er iets aan de hand is. Dat is vooral ook dichtbij. Maar de gemeente moet ook niet weg uit het dorp. De gemeente moet ook gewoon in het dorp aanwezig blijven, in ieder geval met een loketfunctie. Maar wij zijn in principe voor één gemeentehuis. Oké, dankjewel. Helder. Mag de microfoon alvast door? Wij wachten nog één seconde. Ja, Rogier van D66. Ja, in die zin sluiten wij ons als D66 daar wel bij aan. Waar we dan wel toevoegen dat je echt voor die inwoners ook in gesprek moet gaan. Je gaat samen met inwoners lokaal in gesprek om bijvoorbeeld, ik noemde zo straks die klimaatadaptatie, bijvoorbeeld in Marum ga je kijken met een wijk. Hoe kunnen we er samen voor zorgen als gemeente dat er minder vaak de straat langs staat? Heel goed, dankjewel. Chris, 50+. Dankjewel. Nou, ik zal heel duidelijk zijn. Wij zijn ook voor één gemeentehuis. En wel om reden 4 gemeentehuizen. Het zijn allemaal half bezet. En 1 gemeentehuis, die is de grootste, is nog te klein om als gemeentehuis te fungeren. Er moet 1 gemeentehuis komen. En om dichtbij te zijn, kun je ook dorpshuizen enzovoort gebruiken. En de mensen worden ook thuis bezocht om een rijbewijs op af te geven enzovoort. Dus dank u wel. Super, dankjewel. Ben ik heel benieuwd hoe de lijsttrekker van VZ Westerkwartier en de ChristenUnie daarnaar kijken. Zouden jullie bij mij willen komen? Alsjeblieft. Dank je. Alsjeblieft. Dank u wel. Begin ik even bij VZ. Je zei in principe geen probleem in gemeentehuis. Als er maar andere manieren zijn in dorpen om wel gemakkelijk bij de gemeente binnen te komen. Klopt dat als ik dat zo zeg? Ja, dat klopt. Hoe zie je dat voor je? Nou, ik zie dat als volgt voor me. Je hebt 1 centraal gemeentehuis. Daar zit de ambtelijke organisatie. Mm-hmm. En op een gegeven moment moet je een paspoort of een rijbewijs ophalen of een geboorteaangifte doen. En dan is het toch wel handig, vooral ook voor de bereikbaarheid, dat er dichtbij een loketfunctie is. Nou, en dat bedoel ik dan met die satellieten die ik zo net noemde. Hoe zie je dat voor je? Is dat echt letterlijk een klein kioskje? Nee, want we hebben prachtige panden. Meneer Van der Laan, die zei het zo net al, die wil het ombouwen naar appartementen. Nou, dat zie ik niet gebeuren. Het prachtige gemeentehuis van Grote Gast, dat voorste gedeelte, dat is ideaal geschikt om daar zo'n loketfunctie te maken. En dat geldt ook voor Leek. Nou, en in Marum, dat hebben we net op de video gezien, waar we daar terecht moeten. Dus op die manier kun je steunpunten krijgen waar mensen direct naartoe kunnen. En Koos, ik hoorde jou eigenlijk zeggen van nou, het is vooral onze verantwoordelijkheid dat wij dicht bij die burger komen te staan, dat we goed in contact treden. Loketten zijn wat jou betreft overbodig of hoe zou jij dat inrichten als je erover gaat de volgende periode? Hoe zou ik dat inrichten? Nou, ik ben allereerst vind ik het leuk dat de heer Van der Velde aangeeft dat een nieuw gemeentehuis er kan, want er stond geen nieuw gemeentehuis. Dat betekent eigenlijk van de 4 onderzoeken die nog gedaan worden, dat alleen de locatie met Wolde dus komt te vervallen in jullie idee. Ik heb niet gezegd nieuw gemeentehuis, nee, het gaat om 1 gemeentehuis. Dus van de 4 onderzoeken die we doen, blijft er dan nog 1 gemeentehuis. Is bij jullie al geen optie meer. En die loketfuncties en dergelijke, die worden meegenomen in die onderzoeken en dergelijke. En daar staan wij eigenlijk best heel positief tegenover. Alleen we zijn wel benieuwd hoe dat dan in de praktijk allemaal moet gaan. Want het is natuurlijk wel belangrijk dat mensen er ook daadwerkelijk terecht kunnen. En dat het niet te beperkt is. Terwijl je misschien wel met 1 locatie veel ruimere openingstijden kunt doen. Zodat mensen veel meer te kiezen hebben. Ook daarin zien we dat de digitalisering natuurlijk steeds verder doorgaat. En dat mensen steeds meer ook producten gewoon thuis bezorgd kunnen krijgen. Dat kan ik me voorstellen, maar ik hoorde net een man in een filmpje zeggen, die zei nou, er zijn best wel veel mensen in deze gemeente die daar best wel moeite mee hebben. En voor die mensen moeten we er zeker zijn. En hoe ga je dat doen dan? Hoe ga je dat doen? Nou, dat is natuurlijk veel en veel breder dan alleen een gemeentehuis.
Maar dan zie je dus mooi, eigenlijk ook weer in dat filmpje, dat een aantal van die functies bij elkaar gebracht worden. Het sociaal werk van de Schans en Taalhuis. En als daar de gemeente bij aan kan sluiten voor haar dienstverlening, dan heb je toch een deel van de doelgroep waar hij het dan in dat filmpje over heeft, direct bij elkaar. En dan kan misschien iemand van het Taalhuis wel even meehelpen en assisteren bij het loket voor de gemeente als er iets aangevraagd moet worden. Een soort van multifunctioneel centrum voor openbare voorzieningen. Zekers. Wat denk coöperatief jij samenwerken. Ja, dat ligt ambtelijk natuurlijk nogal moeilijk. En dan moet je dan alweer iemand hebben die inderdaad een ambtelijke functie heeft die in het Taalhuis werkt. Dus, lijkt me ook wel ingewikkeld hoor. Ja, dat lijkt me inderdaad. Oh, dat heb ik niet gezegd hè. Je brengt de functies bij elkaar in één gebouw, okay. Maar dat kunnen verschillende mensen zijn. Ja, dus de mensen van die verstand hebben van taal moeten vooral met taal bezig blijven. En de mensen die verstand van paspoorten hebben, moeten lekker met paspoorten blijven. Nee, dan kan dat. Hey, en als ik daar als leek een beetje naar kijk, dan denk ik van, ik kan me vooral voorstellen dat het initiatief om tot één gemeentehuis te komen ook is, dat is een stuk goedkoper dan vier gemeentehuizen openhouden. Hoe zitten jullie daarin bij VZ Westkwartier? Jij wilt eigenlijk alles wel open houden, hoorde ik je net zeggen. Nee, ik heb niet gezegd dat ik alles open wil houden. Okay. Ik wil alleen met Wol dan die niet, satelliet, die satellietfuncties wil ik hebben. Dus ik wil gewoon in de oude kernen of de oude gemeenten, zeg maar, daar wil ik een steunpunt hebben waar mensen terecht kunnen. Daar gaat het om. En dan zit je inderdaad met een kostenplaatje. Ja, dat zul je dan inderdaad in combinatie met andere functies moeten doen. Daar zijn hele slimme oplossingen voor te bedenken. Oké, Koos? Punt. De tijd was op. Ik kan hier echt nog wel 10 minuten over doorgaan, hoor. Oh, volgens mij is er in pauze genoeg tijd om daar nog even over door te gaan. Dus dat scheelt. Dank je wel, allebei. En dan zou ik graag GroenLinks en Sterk Westkwartier hier nog even zien. GroenLinks, jullie geven aan, wij willen dicht bij de burger. Volgens mij bijna naast de burger. Bijna klopt op schoot. Dat? Nee. Bijna op schoot. Dat is in deze tijd niet helemaal meer chic. Maar vertel, wat is jullie plan hiervoor? Wij denken dat we vooral moeten kijken naar de inwoners die we hebben. En daar moet je naar kijken, net als in het filmpje van net over Marum. Ik denk dat je heel goed moet weten wie wonen er in welke dorpen en wat hebben de mensen nodig. Als in Marum nodig is om een dorpshuis te hebben, dan moeten we daarvoor gaan en moeten we daarvoor zoeken. Okay. Hebben jullie daar al iets voor bedacht? Bedacht. De onderzoeken lopen, de plannen lopen. Heeft GroenLinks een idee hoe ze dit willen aanpakken? GroenLinks heeft in ieder geval, we wachten zeker de onderzoeken af die er nu zijn. Maar we hebben wel zoiets dat als we een nieuw gemeentehuis moeten bouwen, wat heel veel mensen hier willen, dat kost ruim 40 miljoen. Ja. Dat is wel heel veel geld. Dus je kan dat geld ook wat ons betreft beter investeren in het verduurzamen van de gebouwen die we hebben. We hoeven er geen 4, maar we vinden wel dat je minimaal 2 gebouwen... Want dat kost ook best veel geld, toch? Ja, maar geen 40 miljoen. Geen 40 miljoen, nee. Oké. En dat geld kan je dan beter investeren in dichtbij op een andere manier. Oké, Harry. Daar wil ik toch wel even op reageren. Voordat ik mijn eigen verhaal ga doen. Ja, want dat het bouwen van een nieuw gemeentehuis duurder zou zijn. Kijk, er wordt wel gesproken over 40 miljoen. Dat is te makkelijk. Als je een huis koopt, betaal je hem ook niet in één keer. Dat los je ook maandelijks af in een aantal jaren. En dat doe je met een gemeentegebouw ook. Hè. Dus het is niet zo als je kijkt naar de jaarlast. Het is dus niet dat je over. Morgen dan 40 miljoen van de precies. gemeenterekening. En je kijkt naar de jaarlast. Wat kost het mij vandaag en wat kost het mij als ik een nieuw gemeentehuis bouw? En dat is het verhaal, zodat een nieuw gemeentehuis het goedkoopste is. Dus in die zin wil ik daar toch wel even een nuance op aanbrengen. Een nieuw huis bouwen is nu best wel duur. Ja, maar als je kijkt, hoe de gasprijzen zijn gestegen en we moeten 4 oude gebouwen moeten verwarmen. Of 4 oude gebouwen, maar in ieder geval 3 oude en 1. Niet al te nieuwe, dan wordt dat ook een heel dure grap. Dat is wel waar. Dus dat is zeker waar. Wat is het alternatief? Het alternatief is, is inderdaad een nieuw gemeentehuis bouwen. Kijk, en werken is veranderd, hè? Ook bij de gemeente. Mensen werken niet allemaal meer op kantoor zoals vroeger. Hè? Mensen werken half thuis, die werken hybride. Dus het gemeentehuis is vooral een ontmoetingsplek van ambtenaren. Die met elkaar willen overleggen, die met elkaar bezig zijn, projecten bezig zijn. Dat is het nieuwe gemeentehuis, het nieuwe stijl. En maar de mensen dan moet je als... in de gemeente wonen nog steeds thuis en zoeken nog steeds een plek om klopt. Naartoe te gaan. Ja, dus je moet zorgen dat je inderdaad, wat Evert Wensing terecht opmerkt, dat je loketten houdt, dat de gemeente niet uit de dorpen verdwijnt, dat je wel loketten houdt. En of dat desnoods in combinatie is met een bibliotheek of wat dan ook. He, want bij een bibliotheek wordt ook heel goed werk geleverd met mensen die slecht zijn met automatisering bijvoorbeeld. En die daarbij geholpen worden, om hun zaakjes op orde te krijgen. In dat soort structuren moet je gaan denken. Dus jij zegt eigenlijk op de lange termijn spenderen we 40 miljoen aan een nieuw gemeentehuis.
En we houden een aantal loketten open in de kernen waar mensen naartoe kunnen. Zeker, en dat zijn dan vaak gecombineerde zaken. Kijk, en het is nu ook al zo, we hebben nog wel 4 gemeentehuizen, maar ja, op het ene gemeentehuis zit de afdeling belastingen en op het andere een andere afdeling. Ja. Dus ja, als je naar het gemeentehuis toe gaat, word je ook niet geholpen. Dus je moet toch een afspraak maken, dat is sowieso zo. En als dat dan bij je in de buurt kan, is helemaal mooi. En overigens worden bijvoorbeeld de rijbewijzen, werd net even genoemd, die worden gewoon thuisgebracht door de gemeente. Oké. Maar dat aanvragen van die rijbewijzen is voor iedereen heel erg makkelijk. Want dat moet digitaal. Ja. Of je moet bellen met de gemeente. En daar horen wij ook wel heel veel klachten over. Dat mensen soms heel lang in de wacht staan voordat ze contact hebben met de gemeente. En dat vinden wij echt niet kunnen. Je moet zorgen dat je die mensen ook fysiek kunt bereiken. Of die mensen jou fysiek kunnen bereiken. Dus ik ben het helemaal met Harry eens, ik wil ook al bijna Jan zeggen, sorry, Harry eens, dat het gaat om bereikbaarheid in allerlei vormen. En dus die loketten, daar vinden we elkaar zeker. Precies. Ja, nou ja, en wat ik eigenlijk al begon te zeggen net in mijn pitch ook, de telefoon moet gewoon worden opgenomen, de mail moet snel worden beantwoord, als er gereageerd wordt via de app moet dat snel, en dat is ook bereikbaarheid en dat is ook dichtbij. Dat is wel waar. Jij bent ook wel van, bespaar maar een beetje op die kosten in de gemeente, dit klinkt allemaal best wel duur. Nou nee, dat hoeft helemaal niet. Nee, want je zoekt allemaal samenwerking en je zoekt combinaties. En 40 miljoen klinkt veel, maar in jaarlast is dat veel minder. Oké, dankjewel voor deze toelichting. En dankjewel beiden voor dit mooie debat. Zoals ik net al even aankondigde, hebben we nu even pauze. Het is prachtig, 8:02. Dus dan zie ik jullie allemaal hier om 8:15. We gaan het met z'n tweeën doen, denk ik. Even zien. Oké, dames en heren, ben ik te horen? Ja. Het is 8:18 en als u allemaal uw plekje weer een beetje zoekt, dan kunnen we zo meteen beginnen aan de volgende ronde van dit lijsttrekkersdebat. Als je wil, want het is voor de pitches nog. Ja, hou hem nog maar even vast. Ja, sorry. Ja. Nou, als we allemaal ons plekje weer een beetje gevonden hebben. Iedereen heeft wat drinken, zie ik. Hartstikke goed. We gaan snel verder. We gaan naar de 4e en laatste stelling van de avond. En die gaat over leefbaarheid. En de stelling luidt als volgt. De voorzieningen die er in de dorpen zijn, die moeten blijven. We hebben weer een filmpje om dat even toe te lichten. De stelling, de voorzieningen die er in de dorpen zijn, moeten er blijven. Op de valreep stelde de gemeenteraad de omgevingsvisie vast. Er was veel te doen om de kleine dorpen. Hebben zij nog recht op woningbouw, goede verbindingen en goede voorzieningen? En hangt de leefbaarheid van de dorpen niet regelrecht samen met de voorzieningen die het te bieden heeft? En moeten deze voorzieningen open blijven, koste wat het kost? Of kiezen we voor concentratie in de grote kernen, zodat deze voorzieningen ook ten volle worden benut? Meneer Bosma, wat vindt u hier nou van? Ik vind dat als je het hebt over voorzieningen en leefbaarheid in een dorp, dat het van cruciaal belang is. Onze insteek was woningbouw, of ook op de lange termijn. Want regeren is vooruitzien en plannen heb je nodig voor de toekomst.
Maar dan is het eerst plaats heel erg noodzakelijk om de voorzieningen en de leefbaarheid ook op peil te houden. Want het een hangt met elkaar samen, je kunt het niet loszien van elkaar. Dus we hebben ingesproken in de raad met betrekking tot de omgevingsvisie. En wij zijn inmiddels gestegen van een basisdorp naar voorzieningendorp, de vijfde in de rij. Dus verwachten wij nu ook van de gemeente een positieve insteek, positief meedenken om samen met het dorp te kijken naar wat is hier haalbaar en mogelijk. En we hebben veel mogelijkheden. Oké. Die lobby van Grijpskerk was dus aardig succesvol bij de gemeenteraad. Ik ben benieuwd hoe dat met de andere dorpen zit. Maar ik ben eerst ook benieuwd wat de lijsttrekkers van deze stelling vinden. En Ietsen van VZ Westkwartier, ik begin bij jou. Ja, dank je. Nou, leefbaarheid hangt natuurlijk heel erg samen met voorzieningen. Als die voorzieningen er niet zijn, dan gaat die leefbaarheid heel snel achteruit. Dus wij pleiten er ook voor om zoveel mogelijk die voorzieningen in stand te houden. En daar zullen wij als VZ in de komende coalitieperiode, regeerperiode, alles aan proberen te doen. Oké, dankjewel. We wachten heel even op de klok, die hebben we wat later ingezet. Yes. Gaan we door naar Koos van de ChristenUnie. Ja, het Westenkwartier. 41 verschillende kernen, van groot tot klein. Sommige met veel voorzieningen, andere met een stuk minder voorzieningen. Maar ook op dit punt moeten we wel eerlijk zijn. Als er geen leerlingen zijn, dan kan een school moeilijk open blijven. Als er geen mensen zijn die de bus instappen, dan zal die bus ook waarschijnlijk niet blijven rijden. Dus geen politiek van het sentiment, maar gewoon reële politiek. Oké, helder. Glashelder volgens mij. Gaan we door naar Geertje, CDA. Ja, wij vinden vanuit de fractie van het CDA, vanuit de CDA-partij, vinden wij ook zeker de voorzieningen heel erg belangrijk. Daarbij gaan we wel ook reëel kijken van in hoeverre wordt er gebruik van gemaakt van de voorziening en kan dat ook uit. Leefbaarheid is wat het Westkwartier is, dat kenmerkt hen, daar staan wij wel voor. Oké, dankjewel. Annemiek, GroenLinks. Ja, waar kiezen wij voor? De gemeente moet haar best doen om elk dorp leefbaar te houden. Daarvoor is voldoende woonruimte nodig, sportvoorzieningen, zorg, dorpshuizen en bibliotheken. De gemeente moet zorgen voor meer kunst en cultuur in dorpen, op straat en op scholen. Kies dus voor levendige dorpen. Kies voor GroenLinks. Dankjewel. Mag de microfoon alvast aan de overkant? En wanneer die daar is, mag Sandra ook meteen van start. Sandra, PvdA. Thuis in het Westenkwartier. Dat gaat over leefbaarheid, dat gaat over scholen, voorzieningen als bibliotheken, medische zorg. We hebben het net al vaker gehoord. Het zorgen voor al deze voorzieningen kan de gemeente niet alleen. En we hebben heel veel voorbeelden gezien de afgelopen maanden van dorpen waar dat heel goed lukt, samen met de inwoners. En wij willen dan ook dat die inwoners gesteund worden in hun activiteiten. Dankjewel. Jan, VVD. Ja, in het vervolg van de ondersteuning van de dorpen zijn wij als VVD er ook een groot voorstander van. Daar waar de dorpen zelf de werkzaamheden kunnen uitvoeren en dat de gemeente dat er niet hoeft te doen, dat de dorpen daar ook een leuke vergoeding voor krijgen waarvoor ze dat ook kunnen doen. De VVD heeft zich zeer sterk gemaakt om de bedrijvigheid in de dorpen, daar waar ze al zijn, te behouden en daar waar mogelijk uit te breiden. Goed, dankjewel. Harry, sterk beste kwartier. Ja, dankjewel. Ja, wij willen in ieder geval in overleg met alle dorpen kijken. En het liefst op basis van de dorpsvisie, hè, die door het dorp is gemaakt en gedragen. Ja. En op basis van de dorpsvisie gaan kijken, wat is nou eigenlijk nodig in het dorp? En dan heb je ook kracht van onderuit en heb je sterkte van onderuit. En dan heb je een sterk Westenkwartier. Oké, helder. Leuke slogan dan. Rogier, D66. Ja, de kern van de vraag is natuurlijk, hoe zien we met z'n allen leefbaarheid in dorpen? En zeker in kleinere dorpen. En wat zijn nou die dingen die ertoe doen, zodat inwoners zeggen, die leefbaarheid is goed voor elkaar. Voorzieningen als een supermarkt die bestaan bij de gratie van voldoende klanten. Wij zeggen dan ook, help die supermarkten en geef die openingstijden vrij. En dat was hem. Je mag zo meteen nog debatteren, dus dat scheelt. Chris, ja, dankjewel. Ook wij zijn natuurlijk voor dorpshuizen. Ieder dorp een eigen dorpshuis. En als dat niet kan bestaan, dan moet je daar slim op inspelen door daar ook een bibliotheek in te vestigen of een huisarts, een huisartsenpost. En je kunt het ook gebruiken als loket voor de gemeente. Maar voor woningbouw is het ook belangrijk voor een dorp. En daarom vinden we ook mooi dat Grijpskerk ook als een hoofddorp is beschouwd. Goed, dankjewel. En Chris en Jan van de VVD en 50PLUS. Het zou mooi zijn als jullie nog even naar voren kunnen komen. Want dan gaan we hier iets langer over in gesprek.
En Chris, ik zou graag bij jou willen beginnen, want jij herhaalde net even wat we net ook hadden besproken, zo'n combinatiefunctie. Wat zijn nog meer echt dingen waar jullie geld aan uitgegeven als 50PLUS om te zorgen die voorzieningen, die gaan wij goed houden in alle kernen of in sommige kernen? Nou, bijvoorbeeld, wij hebben het over wegen gehad. Die kleine dorpen die hebben een smalle weg. Hè? Waar zou ook een fietspad bij langs kunnen gelegd worden. Ja. Zodat de kinderen dus veilig naar school kunnen gaan. Daar zijn we ook voor. We zijn ook heel sterk voor inbreiding. Dus niet een uitbreiding van een dorp, maar een verpauperd pand om daar weer een beter pand neer te zetten. Daar zou onze voorkeur naar uitgaan. Oké, okay, en je bent van een... Ik ga er nog heel even op door. Je bent van 50PLUS... Ja. Zou je ook zeggen, makkelijker, toegankelijker voorzieningen op het gebied van cultuur en sport voor ouderen? Ik zal je helpen. Wij zijn ook natuurlijk voor woningen voor ouderen. Daar zouden we ook toejuichen. Mits die ouderen daar ook willen blijven. Dan gaan we natuurlijk geen woningen bouwen als die leeg staan daarvoor. Nee. De behoeften moeten wel zijn. Maar dat geldt voor elk dorp. Maar is er nog behoefte aan een woning in een dorp waar geen voorziening is? Nou, de voorzieningen ligt aan de dorpelingen zelf. Ik ken ook een dorp in het Westerkwartier, die heeft een eigen supermarkt. En ik ken ook een dorp in het Westerkwartier, hetzelfde dorp toevallig, daar loopt een soort SRV-wagen weer. Okay. Dus ook voor ouderen is dat nog gemakkelijk. Kunnen ze toch in het dorp blijven wonen waar ze in opgegroeid zijn. Okay. Kijk ik even naar rechts. Ja. Jullie zijn heel actief geweest in het debat hierover, klopt dat? Je hebt allemaal moties ingediend. Ja, wij zijn er zeer zeker in actief geweest en ik neem u ook even mee in de geschiedenis. Oostwold, dat is zeker kort. Oostwold heeft een schitterend multifunctioneel centrum neergezet. Yeah. In mijn raadsperiode hebben wij ervoor mede zorg gedragen dat er in Zevenhuizen een prachtig multifunctioneel centrum komt. Mede dankzij de inbreng van vele vrijwilligers is dat allemaal gecreëerd. En we hebben met elkaar niet in de gaten. Heeft de gemeente daar iets in? Sorry hoor, maar heeft de gemeente daar iets in bijgedragen? Nou, of wij als raad hebben daar op een gegeven moment toegestemd dat Zevenhuizen een schitterend centrum heeft gekregen. Daar was de VVD. Daar was de VVD een heel groot voorstander van. Dat waren we ook min of meer moreel verplicht aan Zevenhuizen om daar een mooi multifunctioneel centrum neer te zetten. En dat hebben de vrijwilligers daar ook op een fantastische manier gedaan. Grote complimenten. Maar dan neem ik even mee naar Oostwold. Dat centrum bestaat er al een tijdje. Maar mede door dat centrum en die supermarkt is er ook woningbouw gerealiseerd. Een oude school is afgebroken. En daar staan nu weer prachtige woningen. En rondom zo'n centrum worden ook weer woningen gebouwd. En er is absoluut behoefte aan. Oké. Chris. Ja, dat bedoelde hij ook met Oostwold. Dat was het dorp wat u bedoelde. Ja, hij gaat er handig op inspelen, maar dat bedoelde ik dus ook. En in Zevenhuizen hebben we daar ook aan meegewerkt, hebben we daar ook gezegd. Dus ik wou net, maar die andere dorpen kunnen daar een voorbeeld aan nemen. Als ze zelf initiatief tonen, dan kunnen ze daar ook wat gaan bereiken. De medewerking van ons is er altijd. Ja, maar ik neem u even mee naar de dorpen gewoon in de regio. Niekerk, prachtige dorpen. Ik woon er zelf in het plaatsje Lettelbed. Nou, als ik alleen nog zie wat er in dat dorpshuis gebeurt. Schietverenigingen, schuurverenigingen, breiverenigingen. Je kon er nog biljarten, Chris. Dus alle mogelijkheden zijn daar in die omgeving. En een dorpshuis is echt heel erg belangrijk voor het dorp. Maar het dorp moet het zelf invullen. Dus wij kunnen met elkaar allemaal wel wat bedenken, maar het dorp moet het zelf doen. Maar even eerlijk, Jan, als ik mij voorstel, ik woon in een dorp wat niet is aangemerkt als een voorzieningskern. Wij hebben een basisschool en een bibliotheek. Verwacht je dan dat dat dorp dat zelf in de benen gaat houden? Want jullie gaan het als gemeente niet meer doen, volgens mij. Nou, ik neem je dan toch even weer mee naar Oostwold. Oostwold heeft gewoon keihard gewerkt. Nou ja, gewoon keihard gewerkt en die heeft het wel voor elkaar gekregen. Maar kun je dus dat verwachten van je inwoners, dat ze een bibliotheek in de benen houden? Nou, als de inwoners daar niet voor gaan, kan het zijn dat het weggaat. Oké. Okay. Nou ja, daar laten we even bij. We hebben nog een aantal andere partijen die hier ook iets over mogen zeggen. Ik wil er nog wel even wat langer met je over discussiëren. Dus dat nog even... Ik wil er ook even zeggen dat het dorp zelf de behoefte kan creëren. En wij doen er medewerking van. Oké, okay. Ik ben heel benieuwd. Wacht even hoor. Dan gaan wij verder naar de volgende. Sorry, dan zoek ik even mijn papiertje. Maar je staat al klaar, Sandra, zie ik. Dat scheelt. En mogen Sandra en Geertje, PvdA en CDA, naar voren komen. Ik krijg even de rode microfoon. Oranje, sorry, ik had niks groens. Nee, geeft niks. Ik heb een groene pen. Ja. Dat scheelt. En Geertje, dan wil ik graag bij jou beginnen. Want jij zei ook wel, kan het uit? Klopt dat? Ja, zeker.
Ik denk dat het heel belangrijk is dat waar voorzieningen zijn en daar weinig gebruik van wordt gemaakt, dat je je goed moet realiseren dat het wel kosten met zich meebrengt. Als je een voorziening hebt, een dorpshuis hebt, wat één keer in de week bijvoorbeeld maar gebruikt wordt, dan moet je je afvragen of dat reëel is. En die vraag op die manier, op die eerlijke manier, ook terugleggen bij de inwoners. Dat wil niet zeggen dat wij zeggen dat die leefbaarheid niet moet bestaan, maar in hoeverre gebruik je ook de voorziening als dorp, als omgeving. Wij zien hierin wel kansen overigens. Okay. Wij denken dat de gemeente dichtbij zijn inwoners moet zijn. Nou, hoe mooi zou het zijn als ook de gemeente van bestaanbare dorpshuizen meer gebruik gaat maken. Dat kan door middel van loketfuncties bijvoorbeeld. Maar je zou je ook voor kunnen stellen dat de mensen van de groenvoorziening bijvoorbeeld hun koffiemoment af en toe in zo'n dorpshuis kunnen nemen. Dus dat zou jouw manier zijn om de dorpshuizen wat meer te gebruiken, waar jij zegt van nou ja, als ze niet zoveel worden gebruikt, ja, kan het dan uit om ze open te houden? Ja, het is natuurlijk heel erg mooi gesproken hoe Sandra dat nu zegt. Maar er zit ook wel iets ingewikkelds aan. Want een dorpshuis wordt ook gewoon onderhouden vaak door iemand uit het dorp. Mm-hmm. En dat is niet iemand met een betaalde functie. Het moet allemaal door vrijwilligers gebeuren. Als je dagelijks andere groepen mensen binnenlaat, ja, dan merk je ook een soort ontevredenheid van hé, wie gaat er dan voor zorgen? Wij zijn maar vrijwilligers. En vrijwilligers is een groot gedeelte van onze gemeente. Daar drijven wij op. Dat is ook onze kracht. Maar die moet je niet over gaan belasten. Daar heeft een heel goed punt, Sandra. Hoe zie jij dat? Nou, wij hebben vele voorbeelden gezien waarin juist eigenlijk de mensen van het dorpshuis ook heel erg trots waren. Trots op wat ze daar neer hebben gezet. En daarmee ook als zij kansen zien om iets in stand te kunnen houden. En nou, een van de voorbeelden die wij bedenken kan daar een deel van uitmaken. Dan kun je in overleg heel veel bereiken. En wij denken dat je juist samen in overleg met dorpshuizen en met de inwoners moet kijken. Hoe kan je dat oplossen? En dat kan per dorp natuurlijk ook verschillend zijn. Ga je daar ook moeilijke keuzes maken? De keuzes die Geertje eigenlijk zegt, als het niet uit kan, kun je soms maar beter realistisch zijn? Zeker, realisme is een heel belangrijk ding. Maar niet. Dus ja, de PvdA gaat daar keuzes in maken als dat past in het plaatje van de, ja, natuurlijk, van de dorp. Natuurlijk moeten we daar keuzes in maken en die zullen we zeker ook maken. Maar wel met meenemen van de inwoners. Wat hebben zij voor ogen? Wat willen zij graag in hun dorp? En ja, als die straat ophoudt, als die stroominitiatieven ophoudt, ja, natuurlijk moet je dan reëel zijn, uiteraard. Okay. Geertje, ja? Het CDA is heel duidelijk over wij willen een wethouder van geluk. Jazeker. Ja, en bij geluk, dat zit hem in de kleine dingen, dat lees ik dan ook en dat vind ik heel mooi gezegd. Maar dat zit hem dus ook in de kleine dingen als een dorpshuis wat vaak open is in je buurt, of een bibliotheek, een school om de hoek voor je kinderen. Hoe verhoudt dit zich tot het realistische beeld van, ja, als er niet zoveel vraag is, dan moeten we ook kijken waar we kunnen, nou ja, kosten kunnen sparen. Nou, eigenlijk kom je meteen al tot de kern van het punt waarom wij dit op deze manier hebben ingebracht. Het geluk, dat bepalen namelijk de inwoners zelf. En als je alle punten hoort van partijen wat ze aandragen, als je kijkt naar banen, als je kijkt naar vertrouwen in de overheid, vertrouwen in je eigen omgeving, maar ook vertrouwen in je eigen kracht, dan kom je eigenlijk terug op het punt van, hé, waar bestaat je geluk uit? Wat wil jij in je eigen omgeving? Daar hebben we voor gezocht naar een trigger, naar een belangrijke woord. En in het vorige verkiezingsprogramma zijn wij een groot voorstander geweest van dorpswethouders. Ja. Ook het stukje individuele aandacht per dorp, per kern. Dat klinkt een beetje vaag. Ja. Sorry, wat bedoel je er nou echt mee? Nou, ik bedoel te zeggen dat met de dorpswethouders eigenlijk is dit een uitvergroting naar de inwoners toe nu. Waar we het eerst per dorp hadden neergezet, gaan we het nu richting de inwoners uitzetten. Oké. Okay. Ik mag, hoop ik, nog wel even reageren op de wethouder van geluk. Denk ik. Reageer maar heel even snel op de wethouder van geluk. Want die bracht ik in, dus prima. Wij zijn voor een integrale reactie van onze burgemeester en wethouders. En wij denken dat als je een thema als wethouder van geluk inbrengt, dat je een versnippering creëert die je juist helemaal niet wilt. Ik ben helemaal eens met de punten die mevrouw Veenstra inbrengt over Ik moet hier natuurlijk wel op reageren zometeen. Het kan niet anders dan dat dit. Nee, sorry, hier moet nou, je dan maar vind ik ook. Ja, maar op het moment dat het op deze manier gezegd wordt, wil ik daar echt op reageren. Je mag één zin met een punt. Mijn punt moet dan mag jij jouw punt afmaken. Dank.
Wij denken dat je juist de punten bij de onderwerpen en de portefeuilles bij die wethouder moet laten om het niet nog ingewikkelder te maken om hun portefeuille goed uit te voeren. Nou, en daarvan probeerde ik juist de uitleg te geven bij de dorpswethouder. De dorpswethouder hadden we hetzelfde argument. En eigenlijk is gebleken dat het gewoon fantastisch werkte, de dorpswethouders. Want de dorpsbelangen, de dorpsverenigingen, hebben echt gezegd, we zijn er ongelooflijk blij mee. Ook helder, dankjewel. Nou, en dan D66 en Sterk Westenkwartier. Harry, alsjeblieft. Nee, zeker niet. Mag ik nog een kleine suggestie doen voor die wethouder geluk? Mijn moeder. We beginnen meteen. D66 is al begonnen. Hallo, kan dit? Nee, mijn moeder. En dan mag jij hem reageren. Dat mijn moeder heet namelijk Geluk van de achternaam. Dus ik wil best bemiddelen als er nog een wethouder geluk gezocht wordt. D66 wil wel een wethouder leveren. En ik dacht even dat het CDA een groene caravan had, maar ze hebben een groene luchtfiets volgens mij. Maar je mag wel even verder gaan. Ik mag van start, begrijp ik. Ja. Dankjewel. Nou ja, kijk, we moeten niet zozeer als gemeente van alles vinden. We moeten vragen aan de dorpselingen. Wat vinden jullie nou? Hè? Wat vinden jullie nou belangrijk voor je omgeving en voor je dorp? En daarom zijn dorpsvisies van cruciaal belang. Wat is een dorpsvisie? Een dorpsvisie is een pad waar we nu staan en waar we naartoe willen als dorp. Wie en dat, gaat dat maken? Dat maakt het dorp zelf, met keukentafelgesprekken. We hebben daar in de gemeente ex-gemeente Maarn. Dus de gemeente maakt initiatief gemeente tot keukentafelgesprekken? Nee. Je hebt een vereniging van kleine dorpen in Groningen en die begeleiden het hele proces. En dat zijn keukentafelgesprekken. Waar willen wij nu als dorp heen? Kun je denken aan energiecoöperaties, maar je kunt ook denken aan het dorpshuis. Je kunt denken aan sportvelden, je kunt denken aan een survivalbaan. En die gaan naar alle dorpen in Westkwartier. Dat zou mooi zijn als alle dorpen in Westkwartier, heel veel dorpen hebben hem overigens al. Okay. En daar wordt ook in aangegeven hoeveel woningbouwbehoefte is er de komende jaren. Wat gaan we met eventuele startende bedrijven doen? En hoe gaan we dat verder organiseren als dorp? Want dat is belangrijk en de gemeente faciliteert dat. Oké, okay. Jij staat te springen. Uit ervaring sprekend, ik heb in totaal iets van 15 jaar bijna in besturen dorpsbelangen gezeten. Het is juist een bestuur dorpsbelangen die zo'n dorpsvisie vaak inzet. En dat doe je samen met je inwoners en de gemeente ondersteunt. En inderdaad, vereniging Groningen Dorpen doet het ook. Maar het gaat erom dat je als dorp zegt, die kant willen wij op. En dat is ons plaatje, ons beleidsplan, zeg maar, richting de gemeente en provincie enzovoort. En dat is ontzettend nuttig. Ik moet eerlijk gezegd wel zeggen, jullie vragen beide wel best wel veel van de dorpen. Tot nu toe heb ik nog niks eigenlijk van jullie partij gehoord. Nee. Van, nou, dit zou onze stip op de horizon zijn. We laten het helemaal bij het dorp. Maar zijn 41 dorpen. Welke stip wil je ze hebben? Nou, wil je een stip hebben van Niezijl of wil je een stip hebben van Leek? Wat is het nut van het debatteren over een omgevingsvisie als je geen visie hebt? Nou ja, precies. Dus mensen moeten eerst een visie hebben. En die visie die moet de gemeente niet maken, maar die gaat voor meerdere dorpen. Ik kan toch niet bepalen wat de inwoners van Niehoven belangrijk vinden? Okay, dat moeten die inwoners zelf bepalen. Ik kan het wel concreet maken. Hè? Ik heb zelf ook in Niezijl gewoond en in die tijd dat ik ook in dorpsbelangen zat, is de supermarkt vertrokken of gesloten. Dat is spijtig, maar die had in Niezijl zelf gewoon onvoldoende klanten. Daar is in de plek voor teruggekomen, een blikkenmuseum. Hartstikke leuk om een keer heen te gaan. Maar wat uit de dorpsvisie kwam, is een dorpsommetje. En dat is er gekomen. Er is een hoogholtje gekomen enzovoort. En dat is echt vanuit het dorp ingezet. En als je vraagt van, waar zit die leefbaarheid? Nou, bijvoorbeeld in zoiets. Zitten er ook spelregels aan zo'n dorpsvisie? Want ik kan me voorstellen dat elk dorp zegt, nou, wij willen de bibliotheek en de school en de kroeg. En er zit uiteraard een, natuurlijk zitten daar spelregels aan financieel. Ja, dat financiële kader wordt uiteraard wel achteraf bepaald. Maar een dorp kan prioriteiten stellen. Ja, een dorp kan zeggen, wij willen alles en zeggen helaas, maar het dorp kijk, dit geloof je nou wel dat mensen zo irreëel zijn? Mensen zijn gewoon heel reëel wat ze willen. Okay. Ik bedoel, het is echt niet zo dat mensen U bent expert. Gaan luchtfietsen, om maar even weer in de term te blijven, hè? Mensen staan echt met beide benen in de klei, zelfs in Noord-Groningen. Dus wat dat betreft zijn mensen echt wel reëel en kijken ook wel wat kan in zo'n dorp. Dus het was helemaal geen probleem dat die supermarkt daar wegging. Niemand in dat dorp die sliep daar een nacht minder om? Oh, ik denk dat best wel een paar mensen een nachtje even niet over geslapen hebben. Maar als je nu terugkijkt, dan vinden mensen het vooral belangrijk dat bijvoorbeeld de klok weer gaat luiden in het dorp. Dat is belangrijker dan die winkel. Op dit moment. En als je kijkt naar andere voorzieningen, dan ben ik blij dat iedereen hier zo enthousiast over bibliotheken is. Want dat is nou iets, de nieuwe bibliotheek in de nieuwe opzet. Ja, daar, als je het mij vraagt, moeten we er meer van krijgen. Dank je wel. Applaus. Dat was
het laatste debatje van onze vier stellingen. En dan gaan we verder met de vragenronde. En ik kijk daarvoor eerst gewoon even naar jullie in het publiek. Is er iemand met een vraag voor deze lijsttrekkers of voor het debat in geheel? Ja, ik heb iemand met de microfoon rondlopen, tenminste, bijna. Als je hem heel even kunt onthouden. Dio heeft een vraag, Judith. Vertel. De gemeente heeft er de afgelopen tijd natuurlijk, afgelopen jaren, veel extra taken bij gekregen, zoals jeugdzorg. Dit zorgt natuurlijk ook voor erg veel kosten en ik hoor ook heel veel mooie plannen. Maar er moet natuurlijk ook geld zijn voor deze plannen. Mijn vraag is, zou daarvoor de gemeentebelasting omhoog mogen? Mag de gemeentebelasting daarvoor omhoog? Zijn er partijen die hierop willen reageren? Dan mag je even, Geertje, kom maar naar voren. Iemand anders nog? Ja, Harry, Jan, Rogier, mag ook hoor. Als je wil, dan mag je hier komen. Het lijkt mij namelijk een heel een goed thema. Geertje, jij mag als eerste, want jij was super spontaan en je stond meteen op. Ja, ik stond op, dat kan. Als je zit, kan je op gaan staan. De rest stond allemaal al. Ik was eigenlijk ook wel benieuwd of je echt alleen op jeugdzorg specifiek dat bedoelde. Niet op jeugdzorg specifiek. Ja, volgens mij zei je, er zijn superveel plannen. Ja. Nou, in principe vinden wij dat niet nodig als we kijken naar de hoeveelheid geld wat in heel veel zaken al gestoken wordt. Bijvoorbeeld het voorbeeld jeugdzorg wat jij zei. Daar zijn wij ervoor dat je dat op een andere manier gaat inrichten en gaat kijken wat je met hetzelfde geld kan. En wij denken dat daar heel veel oplossingen in zitten door met hetzelfde geld een andere inrichting te gaan geven. Goed, dankjewel. Jan, mag jij de microfoon ondertussendoor geven? Dank je wel. Nou, wij hebben te vuur en te zwaard ervoor gezorgd dat de OZB dit jaar niet omhoog gaat. De gemeente Westerkwartier, dat heeft vandaag in de krant gestaan, zijn in de koplopers qua kosten. Dus wij moeten daar gewoon echt heel zorgvuldig mee omgaan. Wij gaan natuurlijk wel alle kosten goed en kritisch bekijken, ook naar de jeugdzorg. Willen we als VVD ook wel heel kritisch naar gaan kijken hoe we dat met elkaar gaan invullen. Want het is wel een enorm grote kostenpost op dit moment. Oké. Dan mag ik? Dan mag jij. Ja, een ouderenpartij die wat gaat zeggen over jeugdzorg, dat is dan wat. Nou ja, niet over alleen over jeugdzorg, hè. Het gaat ook maar over... Maar wij zijn er voor iedereen, hè. Over de jeugd en voor de ouderen. Om jouw plannen te verwezenlijken. Precies. De plannen van 50 plus. Nou, de vraag was eigenlijk, mag de belasting verhoogd worden voor jeugdzorg? De jeugdzorg was... Was dat je vraag? Niet helemaal, maar... Want volgens mij was de vraag, de gemeente heeft een grote kostenpost, waaronder jeugdzorg. Jullie hebben veel plannen als partijen, als 50 plus. Ja. Ja. Willen jullie de gemeentebelasting verhogen om die plannen te verwezenlijken? Nou, ik wil even vertellen, jeugdzorg werd eerst betaald door de overheid. En de overheid legde het bij de gemeentes neer. Nou doet de gemeente het veel beter, waardoor er meer geld nodig is. Omdat wij meer feeling hebben met de mensen die het nodig hebben. Waardoor het ook meer kost. En het Rijk moet meer geld beschikbaar stellen om dat te verwezenlijken. En daar is de wethouder ook iedere keer druk mee bezig. Mm-hmm. Maar mag de gemeentebelasting omhoog? En als het niet anders kan, we kunnen de jeugd niet in de steek laten. Dus dan zeg ik daar ja op. Helder. Hoe moeilijk het ook is. Oké. Harry, vind jij dat ook? Dankjewel, nee, dat vind ik niet. Kijk, de afgelopen jaren, dit jaar toevallig niet, hè. Nou, heel toevallig is dat natuurlijk niet, maar er zijn de lasten toch met 20% verhoogd ongeveer de OZB. En ja goed, dat was ons toch wel een beetje een doorn in het oog. Wij vinden gewoon dat de woonlasten gewoon gematigd moeten stijgen, maximaal de inflatie. En dat er gewoon op andere terreinen moet worden gekeken waar je dan eventueel kunt bezuinigen. Hè, het is altijd heel simpel, of je bezuinigt of je gaat meer halen bij je inwoners. Dat zijn de keuzeopties. Dus Sterk Westkwartier houdt de hand op de knip. Ik zou zeggen, we gaan minder uitgeven. Ja. Oké, helder. Rogier. Ja, ik ben het ermee eens dat je er goed moet uitkijken met het steeds weer verhogen van jouw OZB en je lasten. Maar als je op een gegeven moment, in het meerjarig perspectief, dus over een aantal jaren, komt de gemeente best een moeilijk financieel weer. En dan Hoezo moet je keuzes dan gaan maken. Het heeft te maken met een heel ingewikkeld verhaal met de bijdrage van het Rijk. Dat kan ik niet in een paar minuten uit. Gemeentefonds. Oké. Okay. Nou, en dan moet je keuzes maken. En als het op een gegeven moment de keuze zo dringend wordt dat je zegt, oké, we moeten de helft van de zwembaden of weet ik het sluiten. Om ervoor te zorgen dat bijvoorbeeld bepaalde straten, want die klimaatverandering nog even het achterhoofd houden. Daar moet je ook maatregelen voor nemen. Als je wil dat die straten dan niet meer blank staan, of de zwembaden sluiten, of misschien dan toch
een kleine verhoging weer van die OZB. Het zijn wel keuzes die je moet maken. Wat verwachten inwoners? Goede voorzieningen of minder betalen en minder voorzieningen? En wat kiest D66 dan? Gemeentebelasting omhoog in de toekomst? Als dat uiteindelijk de keuze is, ja? Dan zullen wij niet tegen een kleine verhoging stemmen. Maar... Niet tegen een kleine... Dus, nee, maar goed, dus ja. Ja, nee, dat klopt. En, op dit moment zitten we nog niet in die positie. Dus op dit moment zeggen wij... Hoe bedoel je dat? Zitten we nog niet in die positie? Dat we die keuzes moeten maken. Oké. Dus volgend jaar gaan de gemeentebelastingen niet omhoog wat D66 betreft? Volgens mij is een door de huidige coalitie afgesproken dat die nog wel een keer omhoog gaan. Maar als nieuw college kan je altijd anders besluiten. Oké. Hey, we zijn benieuwd. Je microfoon mag je achterlaten. Super. Goeie vraag, dankjewel. Een klein applausje. En ik zie een vrouw die staat al te trappelen om een vraag te stellen. En Judith is er met de microfoon, dus dat scheelt. Ja, een korte vraag. De bureaucratie rond jeugdzorg is toegenomen door de decentralisatie. Terwijl de verwachting was dat het juist niet zou toenemen. Dus ik ben heel erg benieuwd wat de verschillende politieke partijen aan oordeel hebben over die bureaucratie. En wat bedoelt u dan met de bureaucratie? Dus bureaucratie meer... is dat je steeds veel meer voorschriften en geboden en verboden hebt. Dus veel meer schriftelijk werk, wat dus ook geld kost. Dus dat gaat af van het geld wat je besteedt aan behandelingen. Dus u zegt eigenlijk sinds de jeugdzorg is uitbesteed aan de gemeente... Is de stapel papierwerk die je in moet vullen als zorgverlener en zorgbehoevende alleen maar gegroeid? Dat klopt. Dat kun je ook. Er zijn heel veel artikelen de laatste tijd geweest waarin dat ook beschreven is. Dus dat kan ook iedereen lezen. Oké, nou dat lijkt mij een heldere vraag. Wie hier wil daar graag op ingaan? Ietsen zie ik. Kom maar, Geertje, Annemiek, Sandra. Ah, kom deze kant maar uit, jongens. En jij mag inderdaad ook beginnen. Ja, dank u wel. Ja, helemaal mee eens. Het is natuurlijk enorm wat voor bureaucratisch geweld er op ons afkomt. En dat zie je trouwens ook in de medische wereld. Hè. Als je in een ziekenhuis komt, dan moet gigantisch veel papierwerk verricht worden. Dus ik denk dat dat een belangrijk punt is om op te bezuinigen. Daar moet echt heel erg kritisch naar gekeken worden. En dan kunnen we wellicht zonder die OZB verder te verhogen of andere lasten te verhogen, kunnen we misschien zelfs die kosten zodanig naar beneden krijgen dat het draagbaar wordt. En hoe dan? Dat is echt mijn vraag. Hoe nou, wat er nu aan de hand is, is dat je een gigantische bulk papier krijgt. Hè. Er is iemand die meldt zich met een probleem en dat wordt even keurig geregistreerd. Ja, er wordt een intake gedaan in drievoud en dan wordt er een projectje opgezet, een intake traject. En dan komt erachter dat het eigenlijk niet goed functioneert bij deze behandelingsinstantie. En dan wordt u doorverwezen, dan wordt er een nieuwe intake gedaan. Dat kost dan ook weer 1200. Maar wat gaat u eraan doen, meneer nou, Van daar moet je gewoon heel efficiënt naar kijken. En je moet één behandelingsinstituut, één intake daarvoor doen. En dat moet voldoende zijn om iemand op een goede manier door te geleiden. Eén intake, één instituut, één loket eigenlijk waar je wilt. Ja, precies. Goed, dankjewel. Ga ik eerst even naar de andere kant. Sandra. Wij willen allereerst inzetten op preventie. PvdA. Ja? Als PvdA op preventie, zodat de vragen die zich voordoen vroeg in het probleem opgelost worden. En hoe kleiner het probleem, hoe kleiner de oplossing ook kan zijn. Hoe gaat u inzetten op preventie? Laagdrempelig zichtbaar zijn als gemeente, als vrijwilligersinstanties. Want heel veel hulpvragen kunnen in beginsel nog op een eenvoudige wijze opgelost worden. Maar wij vinden het daarin belangrijk dat de informatie die opgedaan wordt bestaan blijft om te voorkomen dat je in een circus terechtkomt zoals zo even besproken wordt. Overigens zijn we daar natuurlijk ook al wel mee bezig. Okay. En ik denk die informatie moet je als een carousel mee kunnen nemen als cliënt. Oké, dankjewel. Kijk ik weer even naar deze kant. Annemiek, GroenLinks. Ik denk dat de bureaucratie waar u het over heeft niet alleen in de zorg of in de jeugdzorg plaatsvindt. Maar ik denk dat het in de hele gemeentelijke ambtenarenrij in alle instanties plaatsvindt. En ik denk dat we dat is nog niet echt een positief verhaal. Nee, dat komt. Nee, zielig. Oh, dat komt toch? Ja, het is heel vervelend. Okay. Nou ja, ik werk in de zorg en in het onderwijs. En ik weet heel goed dat ik heel veel bezig ben met registraties. Met nog weer een registratie. Dus dat is verschrikkelijk om te doen. Maar het heeft denk ik ook te maken met het vertrouwen in de mensen. En daar moeten we denk ik ook in investeren. En hoe ik denk gaat dat u dat doen als GroenLinks zijnde? Als GroenLinks zijnde denk ik dat je moet laten zien dat je mensen vertrouwt. Zoals bijvoorbeeld met de
bijstandsfraude, dat soort zaken, daar moeten we echt alert op zijn. En daar kunnen maar wat wij gaat ook u dan als doen? Gemeente kan je daar in sturen. Je kan zeggen hoe. Hoe dan? Ja, hoe dan? Ja, hoe dan? Nou ja, als je in de zorg bijvoorbeeld werkt, dan moet je allerlei papieren invullen, wat Ietsen ook zei. Maar je hebt ook dat je daar wat minder moet sturen, minder regels moet maken. Dat kan je vanuit, als je aandacht geeft aan de professionals in de zorg, of aan de professionals in het onderwijs, aan de ambtenaren. Je kan de mensen het vertrouwen geven die dat werk moeten doen. Dus de gemeente gaat minder eisen van zorgverleners in de gemeente? Als het aan GroenLinks ligt? Minder eisen, niet minder op kwaliteit, eisen papierwerk. Niet op papierwerk, niet op kwaliteit, niet op kwaliteit, niet op kwaliteit van de zorg. Nee. Oké, okay. Nou, dank u wel. Ja, dank u wel. Jan, VVD. Mevrouw de Jong, dank u wel voor de vraag. Het is mij op het hart geschreven. Het is inderdaad van de zotte dat wij de mensen aan het bed niet meer vertrouwen. Dat er een totaal lichaam overheen geschoven is waar de man of vrouw aan moet voldoen. Dus ze zijn tegenwoordig langer bezig om de formulieren in te vullen. Ik heb dat zelf gezien bij een oom van mij. Wat gaat u in het verzorgingstehuis. Maar... Wat ik daaraan ga doen is, ik geef jou het vertrouwen. Je hebt de diploma's, je hebt de ervaring. Je bent bekwaam om mij te verzorgen. Dat zou trouwens voor mij geen straf zijn. Maar jij... Dat is niet helemaal een gepaste opmerking. Ja, dankjewel. Maar ik bedoel het natuurlijk, ja oké. Maar jij hebt het vertrouwen, jij hebt de deskundigheid, je hebt de diploma's. En jij weet op een gegeven moment hoe je iemand moet gaan verzorgen en onderhouden. En je hoeft maar een klein rapportage te doen. Meneer X heeft dat voldaan en die ga je de organisatie inbrengen. En niet meer en niet minder. Dus als de VVD de komende periode in de coalitie komt, dan zeggen ze wij vragen minder... papierwerk, ingevuld papierwerk van onze onder andere zorgprofessionals. Nee, u bent bekwaam, u heeft bewezen dat u uw diploma heeft. Dan hoef ik u nu nog een keer te controleren over datgene wat u doet. Want dat moet nu wel. Ja, dat is toch van de zotte. U bent toch gediplomeerd. Dus u gaat dat cancelen als u weet, u weet toch hoe u iemand moet verzorgen. Zit. Dus daar hoef ik toch niet nog een keer een controleactor over te hebben. Als u heel veel klachten krijgt, weet ik dat u uw werk niet goed doet. Nou, daar zijn tegenwoordig ook heel veel reviews voor. Dus dan kunnen ze heel gauw achterhalen dat u uw werk niet goed doet. Dus er zijn andere actoren tegenwoordig die dat min of meer kunnen controleren. Maar u heeft het vertrouwen, want u bent gediplomeerd. Oké, dank u wel. Geertje, CDA. Ja, dat is natuurlijk allemaal heel prachtig gesproken. En ik moet ook eerlijk zeggen dat wij volledig herkennen wat u zegt. Het hele ingewikkelde met dit vraagstuk op het hele sociaal domein is dat het met de wetgeving landelijk heel veel is bepaald. Dus dat je als gemeente wel kan zeggen, wij willen dat niet. Maar wat ik nou net hoor zeggen door bijvoorbeeld de VVD, dat kan helemaal niet, want het is bij wetgeving heel vaak bepaald. Waar je wel op kan sturen, is hoe je het zelf gaat inrichten. En wij denken vanuit onze fractie dat dat zeker ook anders kan. Maar dat vraagt wel om een rigoureuze verandering. En wat dat betreft heeft u groot gelijk dat met de decentralisaties is het helemaal niet zo mooi verbeterd. Sterker nog, het is er eigenlijk veel erger van geworden. En daarom hebben wij ook gepleit de afgelopen periode om vooral te sturen op doelen, resultaten en de effecten daarvan. Nou, middels een onderzoek is dat ook gebleken dat dat niet gebeurde. Op die manier gaan we het nu wel inrichten. En we denken dat we dan nog een stap in de goede richting kunnen maken. Omdat wanneer je vraagt naar het resultaat ook daadwerkelijk naar de inwoners zelf toe gaat. Hoe is de zorg voor u gebleken? En blijkt dan dat het resultaat niet is behaald, dan kom je er vanzelf op uit dat het niet goed geregeld is. Kortom, we moeten daarvoor terug naar de landelijke partij. Want dat kan niet allemaal bij onze gemeente. Dat doen wij ook als lokale fractie. Daar hameren we heel erg op. Maar die decentralisaties, terugkijkend, had die keuze niet gemaakt. Oké, okay, dat lijkt me een heel sterk statement. Dank u wel. Rogier, D66. Ja, ik denk dat we er wel over eens zijn dat er veel te veel papierwerk is. Of dat precies door die decentralisatie zelf komt, ik denk het niet. Het is ook al, anderen hebben het ook al genoemd. Het heeft ook met een stukje vertrouwen in de samenleving te maken. Je moet ook de samenleving meer vertrouwen, zoals je jezelf ook vertrouwt. En doordat die decentralisatie in een tijdsperiode gebeurd is, dat de burger eigenlijk slecht vertrouwd werd, ook bijvoorbeeld omdat er in de Tweede Kamer moord en brand geroepen werd als er weer een fraudegeval voorbij kwam, ja, daar zitten we nu met de brokken. Dus nu moeten we kijken, hoe komen we eruit? En als je dan kijkt naar bijvoorbeeld ook jeugdzorg, maar ook andere zorg,
dan zie je toch dat er heel veel labeltjes geplakt moeten worden om alleen maar dat budget maar te verantwoorden. Wat gaat D66 daaraan doen? Wij hebben al ook tijdens de vorige verkiezingen en eindelijk afgelopen jaar is het eerste pilot ervan gestart. Één zorgregisseur. Vaak, hè, ook bij jeugdzorg zie je dat er, niet altijd, maar vaak problemen in een gezin zijn. Als nou één coördinator daar het zorgplan voor maakt, ook dat alleen al scheelt heel veel papierwerk. Okay. Tenminste, van dat is een beetje in lijn met wat u ook zei, meneer Van der Velde, toch? Ja. Ja, dus dat moet je integraler bekijken en waar mogelijk minder gaan plakken om budget vrij te krijgen. Gewoon een plan maken en daarop sturen. Oké, dank u wel. Ga ik nog even terug naar de mevrouw om te vragen of zij haar vraag goed beantwoord vond. Wat vond u van de antwoorden op uw vraag? Het is nogal een variatie. Maar ik denk dat jeugdzorg... ik ben ooit voorzitter van jeugdzorg in Groningen geweest. Dus ik heb dus een beetje heeft een achtergrond. Van? Maar het had nooit gedecentraliseerd mogen worden. In jeugdzorg zitten heel veel kinderen met hele complexe problemen. En als je die complexe problemen per stuk behandelt met verschillende... Dat gebeurt ook nog met verschillende mensen. Dan zit je ernaast. En ik denk dat één ding belangrijk is, dat je juist in jeugdzorg, waar zoveel problemen kunnen zijn, dat je als geheel de situatie moet kunnen bekijken. En wellicht moet je daar andere professies bij inschakelen, maar je moet het als geheel kunnen bekijken. Helder. En ik vind dat we dat veel te weinig doen. Nou, volgens mij helder. Dank u wel voor deze mooie vraag. Ik ga even naar een ingezonden vraag en dat gaat over wonen en bouwen. En eigenlijk kun je van al deze partijen hier wel zeggen, iedereen vindt dat we meer moeten bouwen, dat we goed moeten kunnen wonen en leven in Westerkwartier. En een lezer was wel heel erg benieuwd, voor wie gaan we dan bouwen? Alleen voor particulieren of gaan we juist sociale huurwoningen bouwen? Waar gaan we bouwen? Doen we dat binnen de kernen of buiten de kernen? Dus oftewel, voor wie en waar gaan we bouwen? Zijn er mensen die hierop willen reageren? Ik denk iedereen, dan mogen jullie een rijtje vormen. Ik geef jou als eerst de microfoon. Natuurlijk willen wij bouwen en sociaal bouwen. En dat kan in huur zijn, dat kan in koop zijn. Sociale koop vinden wij daarin ook belangrijk. Dank. Wij willen graag dat er gekeken wordt in alle kernen wat de behoefte is in dat dorp. Inbreiding vinden we daarin een hele belangrijke. Wat is inbreiding? Inbreiding is bouwen op plekken in dorpen die leegvallen, door welke reden dan ook. Je kunt je bedenken dat er een oude melkfabriek is die verkrot. Kijk naar die plaatsen, wat is dan mogelijk en kijk of je daar... op een mooie manier iets nieuws kan bouwen. Okay. Zodat je niet ook in de mooie natuur die ons Westerkwartier rijk is, te veel hoeft te bouwen. Ja, soms moet je die keuzes natuurlijk ook maken. We hebben een enorme woningopgave, die zien we allemaal. Dus ja, daar moeten we ook niet voor schuwen. Maar inbreiding en ook gebruikmaking van leegstaande panden nu zien wij als kanshebbers. Okay. Dus als ik het goed begrijp, sociaal, om zo maar te zeggen, sociale huur? Sociale huur, sociale koop. Okay. Maar zeker ook, ik las in de vragen concreet het punt, wat doen we nou met 80-plussers die op een bepaalde plek wonen? Nou, dat is ook een hele mooie groep om goed naar te kijken. Sommige van deze mensen willen graag kleiner of willen graag meer naar de kern toe, naar meer voorzieningen toe. Alleen door de huidige huizenprijzen bijvoorbeeld wordt dat voor hen heel moeilijk. Nou, kijk daarna welke oplossing, welke ondersteuning, welke bewegingen moeten we dan maken als gemeente om ook daar in beweging te krijgen. Want andere leeftijdsgroepen zullen weer heel graag gebruik maken van deze huizen. Okay, dank u wel. Jan, VVD. Ja, ik kan me in grote lijnen vinden. Ik denk dat we inderdaad een gezonde mix moeten maken tussen sociale woningbouw, vrijstaande woningbouw en dat we gewoon goed moeten kijken naar de markt. Ik denk dat er op dit moment heel veel behoefte is aan toch wat kleinschaliger wonen. Heel veel mensen gaan uit elkaar, zijn er heel vaak met één of twee personen. Is dat personen. Een vraag in Westerkwartier, kleinschalig wonen? Nou, wij bouwen in het Westerkwartier fantastisch mooie woningen, grote woningen. Er is ook heel veel behoefte aan. Hoe groot ook heel is veel die vraag eigenlijk?
De vraag is groot. Dus, maar hoe groot? Nou, dus voor elke woning die te koop staat op dit moment zijn 30 tot 40 potentiële kopers. Dus uit dat oogpunt is die woningbouw groot. En daarnaast is er natuurlijk ook een doorstromingsprobleem. Dat de mensen gewoon blijven wonen in de woning die ze daar blijven wonen. Nou, de VVD is er voorstander van dat ze daar natuurlijk blijven wonen. Alleen de kostenstructuur van de mensen die daar wonen in hun eigen woning, hebben de hypotheek afbetaald, hebben lage woonlasten en gaan vaak niet kiezen voor een verplaatsing van de woning. Terwijl er wel hele grote woningen zijn over het algemeen. Ja. Dus ik denk dat er een hele gezonde mix kan komen tussen vrijstaand, bestaand, sociaal. Hoe gaat de gemeente dat doen? Nou, inpassen, inbreiden. En ik heb het net even gehad over de gemeentehuizen. Ik denk dat er enorm veel mogelijkheden zijn om daar kleinschalige woningbouw te realiseren. Mooi in de centrums van onze dorpen. Dus ik denk dat het een heel uitgelezen mogelijkheid is om daar naar te kijken. En ik denk dat andere partijen, denk aan woningbouwverenigingen, ook een hele mooie rol is weggelegd. Oké, dank u wel. Harry, sterk beste kwartier. Dank je wel. Ja, woningbouw is, ja, ik denk dat alle partijen dat belangrijk vinden. Iedereen. Wonen is het issue natuurlijk in deze verkiezingen. Ja. En kijk, wij willen niet dat onze kinderen tot hun 30ste bij ons in huis moeten wonen. Hè? En dat is op dit moment wel een beetje het geval. Ik heb al wat ervaring daarin, kan ik u vertellen. Maar het zou toch heel prettig zijn als ze op enig moment uit huis kunnen, zeg maar. En dan niet per se naar de stad hoeven. Maar ook gewoon in hun eigen dorp iets kunnen vinden. En dat is er gewoon niet. Ja, dus we moeten inderdaad ook kijken naar wat goedkopere starterswoningen. Hè, voor de jeugd die wil starten. Want ja, als je kijkt wat je op dit moment moet neertellen voor een 201 kapwoning. Nou, ik kan het in Marum uit ervaring vertellen. Maar dan praat je toch over een ton of vier wat je gewoon mee moet brengen. Ja, en dat ga je bij je eerste baan niet organiseren. Hey, dus, Harry. Ja. Heeft Sterk Westkwartier daar plannen voor? Hoe we dat gaan doen? Zeker. Wij hebben gezegd van je moet met de markt samen. Wij hebben een taskforce voorgesteld zelfs in de raad. Om te kijken met makelaars, met projectontwikkelaars, met de woningbouw. Om gewoon eens bij elkaar te gaan zitten van jongens, wat kunnen we nou met elkaar realiseren? Alleen helaas heeft die prachtige motie het niet gehaald in de raad. Want andere partijen die vonden de woonvisie voldoende. Wij vinden dat daar een duidelijke versnelling in moet komen. En dat we gewoon extra moeten gaan bouwen. Dat is de enige oplossing. En dan kun je praten over inbreiden, dat is natuurlijk het mooiste. Ja, goed, als er een keer een weiland aan moet geloven, omdat we met z'n allen moeten wonen, dan vind ik dat ook niet erg. Oké. Dan kijk ik meteen even naar jou. Er zit iemand met een vraag. Maar misschien is het toch interessant, anders ga ik er eens mijn eigen. Ja, maar we zijn nog bij het onderwerp wonen. Is het een tussenvraag over wonen? Oh, sorry, ja, dan natuurlijk. Maar je kunt wel nieuwe huizen bouwen, maar hoe hou je die huizen betaalbaar? Dat is toch een markt van vraag en aanbod. Je kunt wel nieuwe huizen bouwen, maar als... Er zijn gewoon goedkopere woningbouw, ja, is mogelijk. Maar de huizenprijs wordt niet alleen bepaald door tekort, maar ook een overschot aan geld op die markt. Dus als er veel geld is, dan blijven die huizen maar stijgen, ook als je wat nieuws bouwt. Dat klopt, hè, maar je kunt wel veel goedkopere huizen bouwen dan nu gebeurt. Hè, er zijn gewoon voorbeelden van huizen die uit de fabriek komen. En ook kleine huizen, kleinere huizen. Want op zich wat Jan van der Laan zegt is terecht. Hè? We hebben heel veel behoefte aan kleinere woningen en die zijn er gewoon niet. Hè? Dus we doen nu mensen die gescheiden zijn en alleen zijn, die gaan in een eensgezinswoning met 4 slaapkamers. Ja, dat is een beetje te veel van het goede. Hè, dus je moet wel kijken naar maatwerk op dat gebied. En je kunt best wat kleinere huizen bouwen, zeg maar. En goedkoper dus ook. Dan blijft nog steeds dat de grondprijs heel hoog is. Dus dat de start van die woning aan zichzelf al heel duur wordt. Klopt. Ja. Dat hebben wij ook gezegd. Daarom wilden wij ook een taskforce waar we samen met de woningbouw en met de ontwikkelaars gaan kijken van jongens, hoe kunnen we dat nou goed organiseren? Je kunt denken aan erfpacht of je kunt denken aan andere vormen. Ja, maar er is best wat mogelijk als je daar met elkaar goed over na wilt denken. Oké, dus Sterk Westkwartier heeft wat tools in de gereedschap zitten die denken dat zou kunnen helpen. Zit behoorlijk vol, ja. Oké. Ik kijk ook even naar jou iets, ook omdat Harry het net had over dat er af en toe eens een weiland aan mag geloven. En ik ben heel benieuwd wat jij ervan vindt. Ja, nou, eerst even inhakend op wat die meneer zo net zei. En ik ben het helemaal met Harry eens. Ja. Een van de mogelijkheden is die erfpachtconstructie. En daardoor wordt die grond natuurlijk veel goedkoper. En dan kun je dus ook voor een redelijke manier een goedkope woning bouwen. Dus ik denk dat dat een van de punten is waar wij zeker op in moeten zetten. En dan heb je natuurlijk nog de vrijkomende agrarische bedrijfsgebouwen. Waar wij ook van vinden dat daar de mogelijkheid voor wonen in moet zitten. Okay. En nou ja, statuswoning, dat is sowieso, daar is een gigantische vraag naar. Dus daar moeten we inderdaad iets mee. En dan even terugkomend op dat eventueel bouwen in het buitengebied. Maar laten we eerst nou de inbreiding doen. En als er dan op een gegeven moment toch nog de noodzaak is om buiten een dorp iets te gaan doen, dan moet je in overleg met de omwonenden gaan kijken of die mogelijkheid er is, of er geen bezwaren zijn.
Dat klinkt een beetje als een lange termijn project. Ik heb gehoord ook dat de vraag heel hoog is. Dus, Jawel, maar goed, je kunt natuurlijk. Er zijn nog een aantal plaatsen hier in de gemeente waar nog gebouwd kan worden. Dus laten we die eerst maar eens aanpakken. Die grote gas zijn er wel mogelijkheden bijvoorbeeld. Dus laten we dat eerst gaan doen. En tegelijkertijd moet je gaan kijken. Je moet strategisch gaan opereren en zoeken naar de juiste mogelijkheid waar je dan eventueel buiten een bestaand dorp grond op kunt kopen om daar te gaan bouwen. Helder, dankjewel. Chris, ja, 50 wij, plus. Wij zijn met nadruk voor sociale woningbouw. Sociale woningbouw. Je ziet nu gebeuren dat de mensen met veel geld een woning bouwen op een grote woning. En de mensen die een woning willen huren, die komen gewoon niet aan de bak. Omdat het beter te verkocht kan worden aan iemand die een woning gaat kopen. En we hebben hier ook een aantal mensen zitten van de huurdersplatform. En die moeten al vechten dat de mensen die een goedkope woning hebben, dat die niet afgebroken worden, omdat onder de smoes van deze woning hebben te weinig vierkante meters. Maar het is eigenlijk omdat ze beter kunnen verhuren tegen een hogere prijs met meer vierkante meters. Terwijl wat gaat 50 plus hier aan doen? Wij zijn er fel op tegen. Wij hebben dat ook tegengehouden, daadwerkelijk. Dus gewoon fel dus de woningen die goed zijn en goed onderhouden zijn, goed geïsoleerd zijn en modern bij de tijd zijn, maar misschien niet voldoende aan de vierkante meters, wat we trouwens niet kunnen controleren of het waar is. Die willen ze dan afbreken om daar een grotere woning voor neer te zetten met een hogere huur. Dat is raar, zou je dat zeggen. Is raar. En dan gaan ze weer andere woningen weer gaan financieren om die weer beter te isoleren. Dat hebben we tegengehouden. Jullie hebben iets tegengehouden. Hebben jullie ook plannen voor de woningbouw in Westkwartier? Plannen voor de woningbouw? Oh, sorry, een vinger. Goed dat je me erop wijst. Een aanvullende vraag, denk ik dan. Nou, wij zijn van het huurdersplatform. Oh, nou, dat had ik gezien. En ik heb geen flauw idee waar meneer Vees het over heeft. Heb je niet een idee? Nou, dan zal ik het voorbeeld noemen. Het Leeksterheem willen ze op een gegeven moment afbreken. En de voorzitter bewonerscommissie, die zit hier ook in de zaal. En die heeft er mede voor gezorgd dat het niet gebeuren gauw. Want ze hadden dat geld nodig om die aanbouwwoningen om die te isoleren. En dat wist hij toch van. Ik verbaas me een beetje dat hij dan van niks weet. Dan neem ik aan dat dat in de tijd was dat het Leeksterheem nog van Vredewold was. Ja, zeker. Ja, ja kijk. Ja. Maar dan moet u ons niet aanspreken. Want wij zijn niet van Vredewold. Wij zijn van Wold en Waard, de huurdersvereniging. Waar u het over heeft, is ons totaal... Vredewold is toch overgenomen door Wold en Waard. Ze zijn gefuseerd. Ja, maar meneer Vees, wij hebben het met u toch nooit erover gehad dat Leeksterheem afgebroken zou worden. Hoorde je voor het eerst? Dus heb je het nooit gehoord? Nee. Volgens mij is dit wel een beetje een discussie voor ook tijdens de borrel. Maar u mag ons best noemen. Maar dan moet u geen dingen vertellen die niet kloppen. Nou, waar heb je daar wel voor gekomen als huurdersplatform? Gaan we tijdens de borrel nog even op verder. Dankjewel. Kijk ik nog even naar jou, Koos van de ChristenUnie. Ja, dankjewel. Ja, misschien een beetje technisch, hoor. Maar als je kijkt naar de woonwijk Oost-Indië. Ja, dat ga ik proberen en ik probeer het begrijpen. Dat is je taak komende, als politicus, ook dat toch? Nog eens een keer. Daar ligt de komende week op de tafel dat daar een vierde uitbreiding gaat komen. En als je dan naar de foto's van boven kijkt, zeg maar, dan zie je in eerste instantie dat het heel hard gaat. En dan krijg je de jaren van de crisis en dan is er bijna geen woningbouw meer. En nu is het weer compleet op stoom. Dus het is ergens een hele bijzondere situatie. We hebben tijden gehad dat we nagenoeg geen kavels verkochten en nu gaat het ongelooflijk hard. Nou, dan is het belangrijk dat de gemeente erop vooruit loopt en zorgt dat ze voldoende grond in bezit hebben om daadwerkelijk te kunnen bouwen. Wat is dat zo? Loopt de gemeente erop vooruit? Nee, nou ja, dat is een van de grote uitdagingen. Want als je kijkt naar de Oostergast in Zuidhorn, daar is eigenlijk de laatste kraan al een tijdje geleden vertrokken. Daar kan niks meer bijgebouwd worden, terwijl er wel een nieuwe fase zou moeten komen, maar de grond is gewoon niet in bezit. Daarnaast, nog heel kort even, vandaag hadden wij een themadag wonen en daar hoorde ik iets interessants. Wij van de ChristenUnie? Wij van de ChristenUnie. Ja, iedereen mocht meedoen, maar alleen de ChristenUnie deed maar mee. Maar wat ik daar wel hoorde, en dat vond ik een interessante opmerking, voor iedere sociale huurwoning die gesloopt wordt, moeten er twee nieuwe komen in het Westenkwartier. En nu de verhuurdersheffing er waarschijnlijk vanaf gaat, zou ik dat fantastisch vinden. Nou, dat lijkt me een helder statement. Dankjewel. Rogier, D66. Ja, ik kan me er helemaal in vinden. En dan waarin? Zeggen... In de uitdaging om ook echt meer sociale woningbouw te realiseren. Okay. Er zitten wel een paar maars aan. Hè? Maar wij denken wel dat je dat ook moet realiseren. Ook in de grotere kernen kan je best een paar meer woonlagen doen. Hè? Want dat maakt het ook energiezuiniger, goedkoper
En ook bijvoorbeeld voor starters is dat prima om daar te beginnen. Dus D66 wil appartementencomplexen gaan bouwen? Ja, daar zijn we niet. Appartementencomplexen zijn we niet vies van. Dat, als dat een oplossing is, als het past in de buurt, gewoon doen. Want dan heb je tenminste een huis wat je enigszins kan betalen. Okay. Nou, daarnaast is het ook belangrijk om echt een stuk visie die nog verder gaat dan de huidige woonvisie, wat deels voelt als opsomming. He, wij willen dat je echt verder gaat kijken en denkt ook van, we zien een uitdaging aankomen met de huisvesting van nieuwkomers. Wij verwachten dat wij de komende jaren een stuk grotere uitdaging of opdracht krijgen, hè, en ook willen invullen voor nieuwkomers. Nou, dat betekent dat wij en een uitdaging hebben voor onze huidige inwoners en voor nieuwkomers. Nou, dan moet je nu al bedenken, oké, wat gaan we dan over die paar jaar doen? Sociale woningbouw zal het waarschijnlijk zijn. En dat plan hebben jullie? Want wat gaan we dan doen? Nou ja, dan moet je dus nu gaan kijken, waar kunnen we dat in gaan plannen? Op dit moment is de gemeente, die heeft een afspraak gemaakt, de woondeal met Wold en Waard, om zoveel sociale woningen per jaar te bouwen, of in de periode van een aantal jaar. Maar ja, wat de gemeente dan even vergeet, is de grond beschikbaar te hebben. He, dus die zegt, we willen wel dat jullie woningen bouwen. En als er dan gezegd wordt, van ja, waar gaan we die bouwen? Dan zeg je als gemeente, oh, daar hebben we niet over nagedacht. En D66 als onderdeel van de gemeenteraad zegt dan, als wij in een college zitten, ja, gaan we er wel op inzetten. Geertje. Ja, ik had gedacht van er gaat een heel rijtje lijsttrekkers hier staan. Dus er zullen ook de punten die ik benoem, die wij benoemen, wel genoemd hebben. Maar je hebt er nog eentje over. Maar een aantal zaken heb ik eigenlijk wel gemist. En dat is weer de overtreffende trap, de stap die je neemt boven het feit wat je als gemeente allemaal kan doen. Als je kijkt naar de betaalbaarheid van woningen, helemaal als je kijkt naar jongeren, dan hebben we gewoon een groot probleem, omdat heel veel jongeren een studieschuld hebben. Nou, als CDA hebben we gezegd, die studieschuld, de basisbeurs, die moet weer ingesteld worden, waardoor het voor jongeren ze veel makkelijker kunnen starten om ook een woning te kopen zonder schuld. Ik zie een hand. Ja, daar mag je op reageren. De microfoon is er nu. Inderdaad, dat leenstelsel is natuurlijk geen gemeentezaak. Het CDA is tegen compensatie nationaal, als we het toch erover gaan hebben. Ik als pechgeneratie en mijn vrienden met mij, hoe gaan wij er dan voor zorgen dat we dat kunnen betalen? Hoe ga je de pechgeneratie helpen? Jazeker. Nou, dan gaan wij zeker ook aandragen dat we daar wel een oplossing voor moeten bedenken. En je zegt nu dat het CDA daartegen is, maar die is zeker bezig om te kijken hoe we met die periode omgaan dat de basisbeurs er niet was. Ik vind ook zeker dat daar gekeken moet worden naar een oplossing. Dus zij gaat je helpen, heb ik gehoord. Ik was bij het compensatieprotest in Amsterdam. Toen kregen we van een van uw partijleden iets anders te horen. 1 miljard, dat is het. En dat is, daar gaan we uit, maximaal 3000 euro compensatie, minimaal 1000. Het collegegeld voor 1 jaar kost 2000 euro. Heb ik nog niet gewoond, nog niet gegeten, nog niet eens water uit de kraan gedronken. Ik snap dus je. Dat is wel een serieus probleem. Geertje, mag hem even afmaken en dan mag jij erop in springen, Harry. We gaan daar echt nog mee aan de slag. En hoe we daar lokaal in staan, gaan we ook zeker de aandacht voor vragen. Dus die wedstrijd is nog niet gelopen, wat ons betreft. Je hebt je verder eigen lobbyist bij het CDA. Ja, verder kijken we ook naar hoe woningen gesplitst kunnen worden. De afgelopen periode hebben we daar een motie voor ingediend. Op welke wijze kun je een woning gebruiken die gebruikt wordt door bijvoorbeeld 1 bewoner. We hebben daar meerdere mensen over gehoord dat je ook een ander adres daarop mag hebben. Dus dat je 1 woning gaat splitsen. Dus dat gaan jullie regelen binnen de raad of binnen eventueel de coalitie? Ja, dat is nu gerealiseerd dat wordt uitgevoerd. Oh, top. Ja. En ik had nog eentje, maar die ben ik kwijt. Maar misschien gaat meneer Stomphorst die aanvullen voor mij. Dat zou heel fijn zijn. Nou, kijk, het mooie is dat het CDA eerst de bus afschaft. Hè, en dan vervolgens zegt van, nou, we gaan hem toch weer terughalen. En kijk eens hoe goed we dat gedaan hebben. Maar meneer, dit is natuurlijk niet echt een gemeente. Ja, geweldig, hè, dat wij dat inzicht dat zelf hebben, meneer Stomphorst. Dat doen ze wel vaker. Kijk, dat was met UMCG ook. Dan wordt een minister van het CDA die gaat zeggen, we gaan de kinderafdeling sluiten, het hart, de chirurgie. En vervolgens gaat het CDA protesteren ervoor. Denk van, ja, en kijk eens hoe goede landelijke binding wij hebben met de club. Ja, dat ik wil niet heel veel zeggen, maar volgens mij, meneer Stomphorst, bent u nog steeds lid van de VVD. En de VVD was iemand die in de coalitie zit en die niet alleen namens onze minister de beslissing heeft genomen om kinderhartchirurgie uit Groningen weg te halen. Er is een beslissing door iedereen genomen. Niet door Sterk Westerkwartier, kan ik je vertellen. Nee, maar wel door de VVD. En VZ ook niet, dat weet ik zeker. U bent daar nog steeds lid van. Hadden we
VZ was er ook niet voor, hè? Nee, zie je wel. Ja, het is heel makkelijk praten dat je zo afgeeft op lokale partijen, terwijl je landelijk nog ergens lid van bent en dan heerlijk nu even afschuift om... Ja, maar het is een beetje hypocriet. Ik roep dat niet, jij roept dat. Kijk, het is een beetje hypocriet om eerst te zeggen van we schaffen het af en vervolgens gaan we zeggen van meneer Stomphorst, ik heb het hier over woningbouw en dan begint u over een kinderhartschirurgie. Nee, daar heeft mevrouw Veenstra wel echt een punt. Wel, nee, maar wacht even. Zij begint over het afschaffen van de beurs, hè, van de basisbeurs. Nou, dat heeft... Dank u wel. Okay. Maar ze zaten wel in een coalitie die het heeft afgeschaft, overigens. Hè? Maar dus, dat even daar gelaten. Het lijkt me een heldere bijdrage, dank u wel. Heb je punt toch weten te ontdekken? Nou, hij is een beetje weggedebatteerd. Misschien komt hij straks nog bovendrijven. Nou, bij de borrel. Bij de borrel, daar hebben we denk ik allemaal zin in. Ik zie daar achterin nog een vraag, klopt dat? Laten we dat de laatste vraag van de vragenronde ook maken. Antonie Hogeveen vanuit Dorpsbelangen Grijpskerk. Ik zou natuurlijk heel veel vragen kunnen stellen over Grijpskerk. Maar dat ga ik niet doen. Trouwens, als er een keer iemand in gesprek wil over Grijpskerk, van harte welkom. Maar ik ben even benieuwd naar het middelengebruik. Wij krijgen vanuit Dorpsbelangen Grijpskerk signalen ook wel van ouders in Grijpskerk. Maar dat geldt ook voor Leek, ook voor Marem, ook voor Grootgast. Dat ouders toch best wel angstig zijn voor middelengebruik onder jongeren over hun kinderen. En als we dan kijken ook naar de leeftijd van de gemiddelde persoon die hier zit, dan heeft hij ook kinderen waarschijnlijk in die leeftijd die ermee te maken heeft. Dus ik zou heel graag willen horen hoe lokale politici hier kijken tegen middelengebruik in de gemeente. Middelengebruik? Drugsgebruik. Drugsgebruik. Ja. Oké. En dan met name ook wat we vanuit de lokale politiek daar zouden tegen kunnen doen. Wat kan de lokale politiek doen aan drugsgebruik onder jongeren? Harry Stomphorst, sterk Westkwartier. Ja, zeker, dankjewel. Ja, vooral preventie op preventie inzetten. En, hoe ga je dat doen? Op de scholen. Dat begint op de scholen. Dat begint eigenlijk al vanaf groep 8 op de lagere school. En ook op voortgezet onderwijs. Gewoon goed inzetten op preventie. Wat doet het en wat betekent het voor je? En waar kun je in verzeild raken als je eraan begint? Ik denk dat dat gewoon het allerbelangrijkste is. Dat je de preventiekant goed benadrukt. Want wij gaan niet organiseren dat die handel allemaal stopt. Hè. Dat gaan we niet regelen. En dat geldt eigenlijk ook voor lachgasgebruik. Je ziet het gewoon, je verbiedt het. En het wordt alleen maar duurder en het wordt alleen maar meer gebruikt. Dus het blijft gewoon een lastig probleem. Dus je moet echt inzetten op preventie van de jeugd zelf. En de ouders hebben daar ook niet een te verwaarloze taak in, overigens. Okay. Die moeten hun kinderen ook gewoon goed voorlichten. En ik weet uit ervaring dat dat best lastig is, want ik heb er ook 4. Dus ja, het is niet altijd even makkelijk. Maar daar ligt ook een belangrijke taak, maar ook bij de overheid en met name in de preventiesfeer. Dus, Sterk Westkwartier zet vooral in op preventie. Bij ouders, vanuit de overheid en bij scholen. Kijk ik hier naar rechts, Annemiek GroenLinks. Ja. Ja, ik vind het mooi dat je deze vraag stelt, want het is inderdaad een zorg. Maar het gaat niet volgens mij alleen over drugsgebruik, maar het gaat volgens mij ook over drankgebruik. Want dat is in onze gemeente eigenlijk nog een hele grotere probleem onder is jongeren. Dat zo? Ja. Ja. Nou ja. Wat GroenLinks heel belangrijk vindt, en dat sluit ook een beetje aan bij de preventie, is dat wij meer jeugdwerkers op straat willen, jongere werkers van de schans. Die hebben we nu ook, maar dat mag wel wat uitgebreider worden. Want die jongere werkers, die zien de jeugd, die weten wat er speelt. En die hebben ook contacten met bijvoorbeeld Verslavingszorg Groningen. Zodat daar ook voorlichtingsactiviteiten samen met de gemeente opgesteld kunnen worden. En dat vinden wij wel heel belangrijk. Dus GroenLinks zet vooral ook in op jeugdwerkers. Jongerenwerkers. Ja. Zeg het tot jongerenwerkers. Dank u wel. PvdA. Dank. Ja, nou ja, allereerst, ik herken het probleem als een breder probleem, zoals zo even al geschetst. Dus middelengebruik is breed, drank, drugs. Er werd net genoemd, begin bij groep 8. Nou, ik denk dat je nog wel wat eerder mag beginnen, op de lagere school zeker. Ik ben het geheel eens met de spreiding. Je moet je richten op jeugd, maar je moet je zeker ook richten op de ouders. En hoe zij hun kinderen ook kunnen beïnvloeden. De jeugdwerkers werden net al even genoemd, heel belangrijk daarin. Maar zet ook jeugd zelf in. Ervaringsdeskundigen zijn een enorme belangrijke bron. En die zijn vaak voor jongeren nog veel beter aanspreekbaar en verstaanbaar dan professionele hulpverleners. Oké, dank u wel. Dus vooral ook ervaringsdeskundigen, zegt u. Ja, u wilt daar iets op zeggen, dat kan. Ik hoor eigenlijk nu de meesten allemaal zeggen van jeugdwerkers enzovoort enzovoort. De tijd is sneller veranderd dan ik heb kunnen bijbenen. Maar waarom moeten kinderen van 12 jaar na het eten nog chillen en de straat op? En als we dat als ouders
kunnen voorkomen dat ze thuis blijven, heb je al een heel groot probleem opgelost. Maar men... Dank u. Maar men zwalt ook bij winterdag allemaal over straat. En kom je dan de verkeerde personen tegen als dealers, dan is het heel aantrekkelijk om wat geld te verdienen. Ik wil er nog heel even op reageren. Dat kan. En dan gaan we dan naar jou, Geertje. Nou, ik heb het geluk dat ik kinderen heb die bijna in de leeftijd zijn van 12 jaar. Ik ben ontzettend blij dat ze na het avondeten nog even naar de voetbalvereniging gaan. Of naar de zinsvereniging om even te chillen met de vrienden. Om ook sociaal op die manier betrokken te zijn. Want op het moment dat zij daar bezig zijn, zien ze ook hoe belangrijk het is om sociaal actief te zijn in de woonomgeving. Dus ik zorg er dus echt wel zeker voor dat mijn kinderen wel op dat moment naar buiten gaan. Ik vind het ook belangrijk dat er wel zorg is ook voor de angst voor drugs en alcoholgebruik. En ik denk dat het niet alleen iets is wat je met preventie moet doen, maar ook met andere dingen. De opmerking van 's avonds de straat niet op, die vind ik wat te gemakkelijk. Maar ik ben met name benieuwd naar hoe anderen kijken vanuit de politiek. Top. Nou, Geertje, wij zijn ook heel benieuwd. Ja, nou, er zijn natuurlijk al verschillende handreikingen gedaan. Klopt. En het wordt allemaal, wat mij opvalt, extern gezocht. En ik denk dat we met z'n allen gewoon elkaar ook eens aan moeten kijken. Wij zijn namelijk het voorbeeld van wat onze jeugd nu doet. Van wat onze jeugd nu neerzet. We hebben een gehaastheid in tijd die wij overdragen op de jeugd. En misschien hebben we wel te weinig tijd voor onze kinderen. Omdat alles, ja, en dat kan ik maar makkelijk zeggen. Ik zit in de politiek en ik ben alle avonden weg. Dus ja, misschien ben ik wel het grote voorbeeld van hoe het niet moet. Maar ik denk dat we niet alleen moeten zeggen, naar de oplossing moeten zoeken naar externen, naar een gemeentelijke organisatie, naar een jeugdzorg of naar een preventiewerken, maar vooral ook naar je eigen gedrag moet kijken. En ik ben bang dat dit een probleem is die niet zomaar opgelost kan worden, omdat ik bang ben dat er wel een generatie overheen gaat. Maar kun je daar als politiek iets aan doen? Want ja, een goede oproep volgens mij om elkaar in de ogen te kijken en dat samen op te pakken. Maar kun je daar als politiek een helpende hand in zijn? Nou, dat vind ik wel een hele ingewikkelde vraag. Want zo stelde Antonia inderdaad wel van hoe ga je dat lokale politieke partijen inrichten. En ik ben bang dat ik dan moet zeggen dat ik de oplossing niet direct heb. Omdat die langer gaat duren. En in tussentijds ga je kijken hoe je het kan beperken. En ik vind ook wel dat we daarop mogen straffen. Echt de beperking mogen zetten van we zijn tegen middelengebruik. We hebben als fractie ook het verbod van lachgas er doorheen gekregen. En dat mag wat mij betreft veel verder. Als gemeente willen we ook niet dat er een koffieshop komt, enzovoort, enzovoort. Maar natuurlijk wordt het wel binnengehaald. Dus als je het aan de ene kant zegt, sorry, ik maai hier bijna een bril van iemands hoofd. Maar ik denk echt dat er een periode overheen gaat. En ik zou willen dat wij konden zeggen dat het politiek gezien opgelost zou kunnen worden. Maar ik ben bang dat ik daarin iemand moet teleurstellen, in elk geval u. Oké, okay, dan kijk ik even naar D66, die hier landelijk in ieder geval flink anders in staat. Dus ik ben benieuwd. Ja, ik denk dat je de afgelopen jaren, twee jaar met corona, hebben er best ingehakt. En dat kan, hè, maar ik zit zelf niet zo in die onderzoeken, best een reden zijn dat sommige jongeren, omdat alles, heel veel sociale dingen wegvielen, in ieder geval in georganiseerd verband met sport, met cultuur, dat ze dat meer in die middelen hebben gezocht. Dus, hij is op zoek naar een oplossing. Precies. Heeft hij niet? Nou ja, je ziet ook dat de plekken waar het gebeurt, dat het ook de plekken zijn waar jongeren soms vaak zeggen van we hebben te weinig te doen. Er is hier niks te doen. Dus D66 zegt er moet meer te doen zijn voor jongeren. Ja, en ga in gesprek ook met de jongeren wat ze zelf willen organiseren om te doen. Want dat is natuurlijk ook een dingetje. We hebben een wat terugtrekkende beweging gehad van sociaal werk ook met jeugd. Ook jeugdonk in Aduard is op een gegeven moment eruit gevallen. Waar wil je nou? Kijk, dus je moet gewoon zorgen dat er genoeg te doen is. Dan hoef je niet zo naar middelen te doen. Maar aan de andere kant, je provincie. Het valt voor mij in het rijtje. Hè? Jongeren leren wat is drugs. Als je ermee omgaat, ga er heel verantwoord mee om. En eigenlijk liefst, als je het mij vraagt, zou het niet zo'n goed idee zijn onder de 18. Drank, hoe ga je ermee om? Of onder de 18 vooral niet mee om. En roken, stop daar. Ga er alsjeblieft niet mee beginnen. Want als je het hebt over iets wat op langere leeftijd echt schadelijk is, dan is dat roken. En ik zie nog steeds jongeren roken. En dat doet mij wel pijn. Oké. En een koffieshop in Westerkwartier? Het probleem met de koffieshop is vaak dat er smerig geld achter zit. Hè? En we willen niet dat hier een iets met crimineel geld. Ja, en het doet u pijn dat mensen roken, dus... Dat is een inhoudelijk iets. Oké. In dit geval. Maar een coffeeshop in essentie zijn wij niet tegen. Alleen,
wij zijn wel tegen een vermenging van boven- en onderwereld. En op dit moment zie je dat dat vaak een probleem is. Oké, dank u wel. Wilde u daarop reageren, mevrouw? Oh, mag ik hem dan nog even afmaken? Want Chris van 50PLUS staat nog naast mij. Mag dat? Oké, dankjewel. Ja, wij zijn ook meer voor voorlichting. Wij zijn absoluut tegen het gebruik van drugs. En ook dat de leeftijd van 18 jaar teruggebracht is naar 16 jaar. Ook het roken wordt minder. We zijn bezig met een veranderende maatschappij. De jeugd heeft, is net al gezegd, die zit meer met een telefoon en op een computer. Maar, wij waren meneer, vroeger ik ga aan... heel even onderbreken, want meneer is op zoek naar een oplossing vanuit de politiek. Nou, of dat, zijn er oplossingen vanuit de politiek, is zijn vraag. Mag ik dat even zeggen? Heel graag. Wij hebben in de speerpunten staan, normen en waarden. Laten vertellen aan de jeugd op de eerste schooldag van de middelbare school en de consequenties bij een strafblad. Je ziet ook opstandige jeugd, vernielingen enzovoort. Geen baan bij de overheid, geen hypotheek en een levenslange schuld. Als dat door de directeur verteld wordt op de eerste schooldag van de middelbare school, dat ze die voorlichting krijgen. Eigenlijk moesten ze die voorlichting al hebben van hun ouders, maar die weten er zelf soms niet eens wat de consequenties zijn. Dus 50PLUS wil een vrij pittige inzet op preventie plegen. Is dat zo goed beantwoord dan? Ik denk dat dat een helder antwoord is. Ja, dank u wel. Dank u wel. Jij wilt graag nog iets aan de vraag stellen. Ja, Anthony, jij gaf zelf eigenlijk aan van, ik mis iets. Wat mis je in de beantwoording? Maar dat vraag ik me even af. Want, nou, dat hebben we gezegd toch? Preventie, wat moet de overheid dan volgens u doen? Jeugdmedewerkers, ervaringsdeskundigen. We doen van alles aan ondermijning, hè, om de criminaliteit ook aan te pakken. Nou, daar weet je ook als geen ander, maar daar zijn we echt heel druk mee bezig. Het is niet zo zichtbaar voor de mensen en het helpt de jeugd niet op korte termijn. Maar het gebeurt wel. Maar als jij nog een andere suggestie hebt, dan horen we die graag. Nou, ik ben heel blij met de aanpak van ondermijning. Ik weet ook dat de gemeente momenteel heel druk daarmee bezig is. Ik vind ook zeker wel dat de preventie daar een ding in is. Maar ik ben ook wel benieuwd naar, dat heb ik niet gehoord, maar met name naar handhaving. Er wordt nu wel gezegd preventie, et cetera. Ik kan me voorstellen, meneer Van der Velde die heeft een tijdje terug in een artikel ook iets gezegd over handhaving. Dat was inmiddels 2 jaar geleden inmiddels. Ik ben benieuwd hoe daar nu naar wordt gekeken. Oké, wil Van der Velde daar nog iets op zeggen? En dan ronden we deze vragen ook af. Hele mooie vraag, dankjewel. Ja, dat is natuurlijk van het uiterst grote belang dat daar iets aan gebeurt. En wij zijn er wel mee bezig, ook vanuit de driehoek wordt er aan gewerkt. Burgemeester, ja, de burgemeester, het Openbaar Ministerie enzovoort. Okay. Dus wat dat betreft heeft het wel de aandacht. Maar het is natuurlijk wel heel moeilijk om dat op een goede manier op te pakken. Om erachter te komen hoe dat nou precies zit. Maar ik ben helemaal met je eens. Er zouden van de handhavers, de BOA's, mensen ook veel meer direct de kantine van een sportclub in moeten lopen waar de lijntjes gesnoven worden. En dan heb je ze direct te pakken. En dat soort, benieuwd dat naar soort... de voetbalclub van Westkwartier. Ik vraag maar welke club dat was, meneer Van der Velde. Ik ben toch wel heel benieuwd. Ik denk dat dat nieuws wordt. Komt u nu weer terug? Ik denk dat dat nieuws wordt. Nou, misschien is het nieuws, maar inderdaad, het gebeurt. Daar hoeven we niet omheen te draaien. Dat soort zaken speelt zich af. Ik kom regelmatig in de kantine, maar dat zie dan ik echt nooit. Dan zit u in de verkeerde kantine, meneer Stompel. Of in de juiste, dat weten we niet. Maar, Nee, maar daar is inderdaad wel heel veel nog aan te doen. Dank u wel. Volgens mij veel aangedragen vanuit de politiek en een mooie vraag. Dank u wel. Allerlaatste vraag voor de vrouw Doek. Ik wilde vragen. In 2016 heeft Nederland het VN-verdrag voor de handicap geratificeerd. Dat betekent dat alle overheden, dus ook de gemeentes, de afgelopen jaren beleid moesten ontwikkelen om de samenleving voor alle burgers toegankelijk en inclusief te maken. Ik vroeg me af, wat hebben de lijsttrekkers als voornemens op het terrein van inclusie en toegankelijkheid voor de komende 4 jaar? Dat vind ik een hele mooie en ook concrete vraag. Dus als iemand daarop wil reageren, zou ik u ook willen uitdagen om dat ook concreet en kort te houden. Meneer Veze van 50PLUS. Chris, zeg maar Chris hoor. Nou, hartstikke wij mooi. Hebben hier op de 10 speerpunten hebben het VN-verdrag voor mensen met een beperking. En er is al een keer een klacht geweest dat reclameborden te dicht op een gevel stonden in de Tolbere straat. Ik had de normen daarvoor en ik ben bezig kijken.
En er was geen één reclamebord die binnen een meter van de winkels waren de keren dat ik daar kwam controleren. En ook voor het lossen van de wagens, van de vrachtwagens, daar waren ook problemen bij. Ook dat heb ik niet kunnen constateren. Ik heb nog wel getracht. Gaat 50 plus iets, heeft die plannen op ja, het gebied van toegankelijkheid? Ja, we hebben proberen contact te zoeken met de voorzitter van de winkeliersvereniging. Maar er was maar voor gewaarschuwd, daar kon je heel moeilijk mee in gesprek komen. En dat lukte mij ook niet. Oké, helder. Dank u wel. Nou, dan heeft u toch de verkeerde mensen aangesproken. Want de mensen van de handelsvereniging zijn allemaal heel goed aanspreekbaar. Dus daar maak ik me geen zorgen om. We hebben als gemeente Leek heel vaak met het gehandicaptenplatform overlegd. Ja, nee, dat zeg ik goed. Gemeente Leek. Dus in een niet ver verleden, maar in de gemeente Leek met het gehandicaptenplatform heel vaak overleg gehad. En ik vind het eigenlijk heel bijzonder dat bepaalde dingen nog niet goed zijn geregeld. En u wilt iets en wat gaan dat doen. Er gaat, daar willen wij zeker wat als VVD aan doen. Want het is natuurlijk van de zotte dat u elke keer die vraag eigenlijk moet stellen. Het moet een natuurlijk proces zijn als wij met elkaar wat bouwen. Dat we daar gewoon rekening mee houden. En de technieken zijn er tegenwoordig alom. Oké, VVD zegt we gaan ook rekening houden met het bouwen van voorzieningen. Zeg ik dat eigenlijk goed? Ja, top. Sandra, PvdA. Ja, dank. Inclusiviteit is natuurlijk ook enorm breed. En, zoek hem concreet, hè? Ik maak twee concrete punten, wil ik hier aandragen. Allereerst hebben wij afgelopen periode als voorbeeld een motie ingediend over het inclusief stemmen. En wij zijn dan ook heel blij dat voor slechtzienden het nu ook mogelijk is komende verkiezingen om te kunnen stemmen. In ons verkiezingsprogramma hebben wij bijvoorbeeld een stuk opgenomen over inclusief sporten en het uitbreiden van sporten voor allerlei mensen met allerlei soorten handicaps. Om maar even concreet te zijn. Heel concreet, dank u wel. Nou, mag ik ook heel concreet zijn, maar vooral wat ik belangrijk vind is dat onze gemeente nog steeds geen visie heeft op het of een beleid heeft op het gebied van inclusiviteit. Vooral de visie die er is, die stamt nog vanaf de vorige gemeentes. Ik vind dat we allang dat samen hadden moeten kunnen voegen. En dat gaat u doen als GroenLinks? Dat gaat u nou, we hebben daar al om gevraagd, maar dat is nog steeds niet gerealiseerd. Dus dat vind ik dat zeker staat dat in ons verkiezingsprogramma dat in ieder geval gedaan moet worden. Nou, aansluitend op die inclusief stemmen is er dit jaar, en daar ben ik wel heel erg blij mee, ook ruimte voor Prokkel. Dat is een stemmen tussen een waarbij iemand van de zijde, van de gemeentelijke, hoe heet dat? Nou, de Stichting de Zijde. Ja. Die mag samen op het gemeentehuis helpen met het stemmen. Oké. En samen met iemand anders. Dus ik denk dat zijn dingen daar waar we wel voor open moeten staan. Maar ik denk dat we eerst moeten komen met een goede visie en een goed beleid. Oké, visie en beleid vanuit GroenLinks. En dat is volgens mij, als ik zo rondkijk, de uitzwaaier ook van deze vraag. En daarmee ook van deze avond. Ik zou jullie willen vragen om een groot applaus te hebben voor onze lijsttrekkers. Die hebben er hard voor moeten werken vanavond. En lijsttrekkers, ik zou zeggen, ook een applaus voor het publiek, want die hebben ook flink hun best gedaan. Goed om te zien. Ik zou zeggen, ga vooral stemmen op 16 maart. Ze hebben jullie genoeg standpunten en informatie gegeven om die keuze te maken, hoop ik. En ik wens jullie vooralsnog vooral een heel fijne voortzetting van jullie weekend.